wist niet of het overal was. Dus ik ben meteen... Dit, Tim. Ongelooflijk, hè? Dit Tim van Kerschau. Dat Tim van Tim Kerschau. met Max om me snoe. Ja, dus, ik heb een beetje te veel vriendschapsverzoekjes gekregen. En daardoor is het een beetje ontploft, volgens mij. Dat denk ik ook. De tent staat op de kop. Dit is net zo'n plof in mijn boek. Ja. Hey. Daar niet geen uitspraak over. Nee, dat snap ik heel goed, Tim. Maar we gaan gewoon vrolijk door met vastelavond. Ik moet alleen eventjes checken of we overal weer in de log zijn. Henk is in de log. Henk is in de zee. Nou, we zijn nu nog via YouTube, kunnen de mensen al kijken. Oh. Goedemiddag, jullie via YouTube kijken. Ja. Super dat je daar zit. Misschien kan ik voor de mensen van YouTube al een paar leuke opmerkingen maken. Je kent via de Zoom-link die in de beschrijving staat. Daar kan je meedoen aan deze Zoom-meeting. En dan kan je misschien in beeld gehaald worden. Het is ook zo dat ik weet niet, net voordat de bom barstte, toen hebben we ongeveer 500 kijkers op beide platformen bij elkaar geteld. Dus dat is ook heel leuk. Die komen zo meteen weer terug. Die kennen nu de mensen even plassen en even de hapjes, de borrelhapjes halen. Precies, totdat de bom weer barst, dames en heren. Want dan moet je gewoon erbij zijn. Ja, precies. Dat is het. En je kent dus via die Zoom-meeting in de uitzending gehaald worden. Dat kan. Dus dat. Als je trouwens Chinese linkjes ziet, dan hoef je er niet op te klikken. Volgens mij worden ze al weg, maar dan weet je dat ook. Ja, dat is heel gezellig. We hebben trouwens nog een heel leuk programma voor ons in petto. Ja, echt wel. Ik wilde dat niet zeggen, maar ik hou net een hele grote show voor me met Frans Teunis. En als je weet wat nog allemaal kumpie, dames en heren. Op de ja, dat is geweldig. Tim, ik heb gehoord dat we op allebei de platformen weer terug zijn met onze livestream. Goedenavond! Ja, dames en heren, er was even een beetje paniek. Maar ik zeg al, dan hebben de mensen even kunnen plassen en even te drinken kunnen halen. Want Tim de zong vriendschapsverzoekje hier en vriendschapsverzoekje daar. En al die meiden wat keken, die gingen vriendschapsverzoekjes sturen. En de bom is gebarsten. En toen gingen we eruit. De stream kreeg dat niet bijgehouden. Dus hij gaat dadelijk wel gaan zingen, maar geen vriendschapsverzoekjes meer naar Tim sturen. Goed. Ik snap dat het een knappe kerel is, hè, maar laat het eventjes tot na de uitzending. Hè, dan kent je via zijn privépagina. Goed, Tim, wil ze nog een doen? Ja, zeker. Willen jullie kijkers toe dat we nog gaat gaan doen, dames en heren? Want ja, de verzoeken toch hier, hè? Ik wil ze nog niet. Ik wil ze ook nog niet. Ja, het begint hier te rammelen. Maar Tim wil ze een extra lange doen. Ik wil wel een... Nou Tim, hier is Tim met een extra lange, hè? Hier is Tim met de medley. Ja, dames en heren, net hè, ze voor even droed, maar daarvoor heb je gezegd dat de dames de telefoon in hang moeten pakken, want toen kwam dat met die vriendschapsverzoekjes. Nu zijn de mannen aan de beurt, want mannen ook een uur kan carnaval vieren en ik heb u nodig van nu toe bij deze laatste nummer. Zorg dat er een glaas bier voor u gaat, want dat moet dadelijk allemaal in de log. Oh, huurt het vanzelf in de medley, laat komen. Die hangt gewoon in de log, lief u. En van links naar rechts. En dan gaan we even een opwarmrondje doen, hè. Of we zullen even het rood geweer. De kumpen. Voor die eeuwigheid. Even op te pakken. De golver. Zest du mal ett Jod zu mir högna, lief noch so viel Musik in mir wach. Was soll ich machen, denn du bringst mich jetzt zum Lachen. Ja, das ist für die Ewigkeit. Lief jongens, de kumpen. Ja, das ist Vastelovensprong. Geef Limbo Studios die hartjes. Waar zijn die hartjes? Wenn ich träum in der Nacht, träum ich immer von dir. Du bist der hellste Stern in dieser schönen Nacht. Und der Stern sagt zu mir, ich bleib gerne bei dir. Bis dass der Morgen erwacht. Lief nu, lief manslied. En ook vrouwlief, voor gewoon klappen.
1, 2, 3. En nu, pak voor die glazen, hè. Pak voor van der dus. Die de verhooging in loert. Met alle lezer hoe. Op die liefde, und het leven, op die Freiheit und Herrlut. Komm mehr trinken auf mit denen, die im Himmel sind. Alle leser hu, Zing. alle leser hu, En dan. alle leser hu, Dat kan helpen. alle leser hu. Die vliegen gewoon even schoegelen. En dan maken we ons op voor de volgende nummer. Hey! We gaan springen! Sie sind die Könige auf dem ewigen Eis. Zing! Und jeder denkt, was jeder hier weiß. En toen! So bärenstark und voll Energie. Oh, dat geht lekker! Sie sind so stark, so stark, so stark wie noch nie. We gaan voor 1, 3, 2, 1, zing! Hey, wir wollen die Eisbären sehen. En dan! Nog een keer! Hey, wir wollen die Eisbären sehen. Nog een keer! Jazeker! Denn unser Leben wäre so leer ohne Bären. Wir haben die Eisbären so gern. Wir haben die Eisbären so gern. Van links naar rechts! En nu maken we ons op voor de finale. Zolang wir noch am Leben sind, am Lachen, Kriechen, Tanzen sind, solang wir noch am Leben sind. Zandvoortklok voor de finale! Oh jongens, de dames steden op kloppen. Zeker bij Toes, maar ook bij Limbo Studios. We draaien nog een rondje! Met z'n allen! Solange wir noch am Leben sind, am Lachen, Kriechen, Tanzen sind, solange wir noch am Leben sind. Solange wir noch am Leben sind, am Lachen, Kriechen, Tanzen sind, solange wir noch am Leben sind. Nog één keer, met z'n allen! Solange wir noch am Leben sind, am Lachen, Kriechen, Tanzen sind, solange wir noch am Leben sind. Hoppa! Leef van Salonsvieren, ik bedank u Toes. Ik bedank me bij Limbo Studios. Dankjewel jongens. Hoi hoi! Ja, dat wordt door Tim. Ja, we zijn weer helemaal terug naar de plaspauze. Het wordt fijn, want ik hou hoge nood. Het wordt allemaal druk vandaag, dus ik koes niet gewoon. Maar nu heb ik even lekker kunnen zitten. En nu kan ik ook weer de hele oven door. Want we gaan tot 8:45 door met deze livestream. We hebben nog een aantal hele bekende artiesten en ook wat minder bekende artiesten. Maar dat is niet minder erg, want vastelavond is vastelavond. We gaan nu verder met een artiest. Nou ja, die is de afgelopen jaren in Kerkrade echt door aan het breken. En ook de boete. Dus die gewoon ik zo meteen welkom heten. Wij ook welkom gaan heten. Dat is Maurice Weijers. Dat is de pap van Ivana. Die houdt eigenlijk een verrassing met onze coronatour georganiseerd voor het hele plein waar hij woont. Maar helaas kan dat niet doorgaan. Leuk dat ze kijkt. Maurice, Erik Lange.
Die is in december 50 geworden. Pino even oud is Frans Teunis. En ja, ik kwam uit Brunsum en die kijkt ook met. En dat vinden we heel leuk. Hoi, leuk dat ze kijkt, Erik Lange. En tot slot wil ik Evie Speetgens uit Nut welkom heten. Moeilijke tijd achter de rug. Maar we proberen ook dicht met deze stream een hart onder de riem te steken en even vaste laven te geven. Genoeg gepraat. We gaan naar de reizende ster uit, dat klinkt een beetje dubbelzinnig, maar de reizende ster uit Kerkrade. En ik denk dat er geen verdere introductie nodig is, want je hoort zelf wie het is. Geef hem een groot applaus. Vastelovend is goed, geld. Ja, Limburg Studios laat ik huren. Zingen! Er is eindelijk weer vastelovend. Ja, lieve, ik wil die hartjes zien, die rood, geel en groene hartjes. Ik wil hartjes zien, rood, geel en groene hartjes. Kom op, Limburg Studios, waar zijn die hartjes? Dan komen we met z'n allen! Limburg, wie ben ik? Limburg Studios, dankjewel dat ik hier mag zijn. Dag Audi, dankjewel. De vetste tijd van het jaar, die is weer aangebroken. Van Kerkrade tot naar Rommeung, vroeg me heen, God, dat is zin. Vastelovend, dit gaat veel te snel voorbij. Maar tijdens deze dag, vullen we ons vrij. We komen met z'n allen zingen, handjes! Vastelovend, dat zijn En veel. we zingen! Dat gaat hallen! Vastelovend, ik best wie een gevoel. Oh! Dit gevoel snapt zij als ze leeft. Zijn in familie en blijven bijeen. Vastelovend, dat zijn En veel. we zingen! Springen! Oh, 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 oh. Vastelovend 3 dagen lang, klok voor op nog hangen in hand. We hebben samen veel plezier, het leven geeft ons zoveel meer. Zoeken tot het licht goed geen, het maakt niet uit wie uit zijn winst. En vastelovend drink ik weer, put your hands up in the air. Zingen! En dan komen die handjes, handje! Venlo, Heerlen of Vos, Amstel brandt, super of groot. Vastelovend duurt maar even, met deze dag komt weer gas geven. Vastelovend, dit gaat veel te snel voorbij. Maar tijdens deze dag, vullen we ons vrij. Limburg Studios, waar zijn die handjes en die hartjes? Vastelovend, dat zijn veel. En we zingen! Vastelovend, ik best wie een gevoel. Dit gevoel snapt ze alleen als ze leeft. Zijn in familie en blijven bijeen. Vastelovend, dat zijn veel. Laatste keer! Springen! Oh, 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 oh. Hoger springen nu, hoger, hoger, hoger. Op die banken, zingen! Vastelovend 3 dagen lang, geloof voor op nog hangen in hand. We hebben samen veel plezier, het leven geeft ons zoveel meer. Zoeken tot het licht goed geen, het maakt niet zo wie uit zijn winst. En vastelovend drink ik weer, put your hands up, springen! Limburg Studios, geweldig, geweldig. Ik weet niet of jullie toen hebben gezien wat ze hier hebben opgebouwd samen met Limburg Studios en Tech Audio. Geweldig. Daar doen we het vuur, daar doen we het echt vuur.
Limburg, we gaan dadelijk even met z'n allen. Geer zingt alleen maar. Wow-oh. En dan zing ik, de zijde, lekker vastgelopen. Zeggen jullie? Ja, er zit maar 1 man in de studio, dat zit geen net zo heel wit zingen. Dan gaan we voor zingen! De zijde, Dan kan Hammer zingen! Vuur en duchtbeest in de laten hoor. Vanaf nu een weer Zingen, zingen! Vastelovend joh, springen! Klappen, klappen! Eindelijk bist du warm door. De allerschönste carnaval. Voor wie rijdt tezamen. Dit is het beste festival. Waar zijn die hartjes? Kom op fucking doen alles geven. Met vastelovens en vuur samen in. De beste tijd van ons leven is hij. Dan vieren we tezamen dat gelukkig zingen wij. Het is eindelijk weer vasteloven. Vuur en duchtbeest in de laten horen. Vanaf nu een weer vol gaan geven. Vastelovend joh, dan even springen. Ik wil ik huren. Dat kan hallertoes. Groene, groene, schönste kleuren. Die zie ze nu weer overal. Dankjewel Bart. We zijn samen een familie. We vieren samen carnaval. Kom op Limburg, hey! Kom op fucking nu alles geven. Met vastelovens en vuur samen in. De beste tijd van ons leven is hij. Dan vieren we tezamen dat je vergeet van mij. Het is eindelijk weer vasteloven. Vuur en duchtbeest in de laten horen. Vanaf nu een weer vol gaan geven. Vastelovend joh, springen! Limburgse voor de kloof hier om toe zijn tanden af te breken. Dan gaan we dat doen. Dan gaan we met z'n allen zakken. Limburg voor een zakken. Het is eindelijk weer vasteloven. Vuur en duchtbeest in de laten horen. Vanaf nu een weer vol gaan geven. Vastelovend joh, dat is ons leven. Zakken allemaal, zakken. Vastelovend joh, dat is ons leven. Zakken, zakken. Vastelovend joh, dat is ons leven. Is ons leven, is ons leven, is ons leven, is ons leven. Limburg, wie gaat springen? Vastelovend joh, dat is ons leven. Dwayne, kom eens even hierin. Doe dat nog eens, ik kon zo mooi dansen net. Ik word aan het zakken. Ja, daar werd ze opgewonden van, jong. Mijn vriendin, kijk, sorry. Oh, oké. Zal ik dat maar weer gewoon? Ja, is goed. Ja, is goed. Limburg, voor de laatste doen, denk ik, toch? De laatste. Ja, oké, dan gaan we door. Limburg, zit ik die kleuren? Ik wil elke camera. Meidje, ik pak hem even. Hè. Deze? Ja, ja. Ziet u die kleuren? Heb ik een liedje over geschreven. Rood, geel en groen. Ik wil nu alleen maar van die hartjes zien. Eerder begin ik niet. Even snel in die chat. Hartjes, rood, geel en groen. Ik heb tijd. Hartjes, kom op Limburg. Hartjes, rood, geel en groene hartjes. Kom op. Daar komen ze. Ha, dank jullie wel. Limburg, nog meer, nog meer. En dan komen we vastelovend is rood, geel, groen. Zingen! Vastelovend is rood, geel, groen. Wow. Voor het 1000%. Vastelovend is rood, geel, groen. We springen elk moment. Limburg. Vuggen om hoek, hoek, hoek. Vuggen om liek, liek, liek. Bis dat de ochtendzon opkomt. Vastelovend is rood, geel, groen. Zoesje. Limburg, we gaan met z'n allen springen. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, oh,
met alle vrienden bij je, verspringen de je. Verstond hij aan de piek, alles is schön versierd en hij werd groot gevierd. Alles wat ik wil, dat zijn 3 dagen lang de kleuren rood geven, dan is hij ganz gewoon. We gaan veel spaas met het en we zingen met het. Lonnie Gieren! Was ze loven is rood, geel, groen. Wangen 1000%. Nog een keer. Was ze loven is rood, geel, groen. We springen alle moment. Begin mooi. Begin om goed, begin om liek, bis dat de ochtendzon opkomt. Was ze loven is rood, geel, groen. Zoesen, Oh, springen! oh, Zingen! Dat kan Halle! oh, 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 En we gaan klappen. Wie gaat het nu met die en wie wil ze die? Ik hoop beter dan mij. Veel te veel gehad, we hadden het wat gedaan en nog het glas gehaald. Lekker. Het vulde gisteren zo goed en de avond wordt op. Nu ben ik ram kapot, ik kan nu echt niet meer. Wat deed het weer met mij? Ik was zo vol wie nog niet. En we zingen! Was ze loven is goed, geel, groen. Wangen 1000%. Was ze loven is goed, geel, groen. En Halle, hè? We springen alle moment. Begin mooi. Begin om goed, begin om liek, bis dat de ochtendzon opkomt. Was ze loven is goed, geel, groen. Zoesen, Let's give it z'n allen zingen! was ze loven is oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Was ze loven is oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Was ze loven is Limbo, ik wil nog heel even bedanken bij een paar mensen. Natuurlijk bij Limbo Studios, bij Tech Audio, bij Seven Support, bij Mitch Goossen. Nee, Mitch Goossen, hè? Goossens, ja, hetzelfde. Je weet welke ik bedoel, hè? Die Mitch van de camera. Limburg, dank jullie wel. Ja, kijk eens zo, Danny. Dankjewel. Nou, dat is een van weer. Bij de grote vaste lovens maandag livestream. Wie heeft dat wel bedacht? Jongen, dat moet vooraf zitten. Ik heb me trouwens laten vertellen in mijn uurtje dat Mitch Goossens vandaag de regie deed en niet de camera. Maar goed, dat is een ander verhaal. Voor gewoon even een paar mensen welkom heten. Dat is Sandy Driessen en Dilano. Hallo. Dilano, die staat immer, is heel klein en die staat altijd in de buurt. En dat deed hij geweldig. Dus die komen op Merkelbeek en die kijken vandaag met. Geweldig, superleuk dat je erbij zit. En dan gaan we naar Lisette Steins. Dat is een grote fan en die heeft, zoals ze zelf zei, een klote jaar gehad. Dus heel fijn dat hij heel even vastelavond kan vieren. Leuk dat ze er is. We gaan naar Danielle van Kan uit Geleen. Dat kan. Dank aan de baas en bazin van Bakker Bart in Geleen namens het gehele personeel. Dus de baas en bazin van Bakker Bart Geleen. Als je kijkt, het hele personeel dankt dat je in deze moeilijke tijd zoveel ze klaarstoot en zo positief blijft. Goed. Zoals al een paar keer gezegd is, dit initiatief is bedacht door Limbo Studios met Tech Audio, met Goossens Productions en een paar andere toppers. Wilt je die nu helpen om een beetje, want ze doen het allemaal pro-deo, om een beetje de onkosten te vergoeden, dan kan je via het QR-code die nu in beeld verschijnt en die ook in het linkje staat hier beneden, kan je een vrije gave doen. Weet ze, al is het €1,11, als een paar mensen dat doen, als we het allemaal doen, dan hebben ze een mooi bedragje voor hun binnen. Goed, we hopen dat je het allemaal leuk vindt. Maar we hebben er net even uitgelegen en hebben we even gedacht van, wat gaan we nu doen? En met een beetje groot te maken, nou, dat kan ik je vertellen. We hebben het heel leuks in petto. We gaan namelijk een gratis optreden van de Limbo Studios artiesten verloten onder de kijkers. Wat moet je ervoor doen? Je moet sowieso hier beneden een lijstje met mensen taggen waarvan je zegt, hey, daarmee willen we als het weer kan dat feestje gewoon vieren met die artiesten. En dit bericht delen op je eigen Facebookpagina met een originele tekst. Over de stream, wat ze ervan vindt of weinig veel. Onder die mensen gewoon aan het einde van de uitzending een winnaar bekendmaken. Dus doog dat en maak kans op een gratis optreden van de Limbo Studios artiesten.
Nou, ik ga door met de volgende artiesten. En het is niet niks. Ik heb wel leren kennen wie ze zich heeft ingeschreven voor Wij wordt Springlevend. Daar is ze de finale gehaald. En we hebben er nou heel goed contact gehouden. En ze is er nou winnares geworden van het concours in Geleen. Dat is ze nog altijd, want dat is dit jaar niet doorgegaan. En ze heeft ook, dat vond ik geweldig, met het liedje Confetti de halve finale van het LVK gehaald. Superleuk. Wat ook is, ze heeft de finale van CMC Alive gehaald. En ze is afgelopen donderdag met ons met geweest op de scholentour. En dat was superleuk. En toen zei je, kom ook naar onze stream. Alsjeblieft, maak er weer een feestje van. Geef er een goed applaus. Hier is Oet Geleen, de wereldstad. Hier is Maud. Ja, hallo allemaal. Ja, toch een beetje angst, hè? Zo via livestream. Kan nog niet zien, vind ik heel jammer. Maar ja, we gaan er het van maken. Ik ga beginnen met het liedje van de halve finale van het LVK dit jaar. Wat Dwayne al zei, Confetti. Ik vind persoonlijk dat het hier nog wel een beetje geforceerder mag. Dus ik zou zeggen, start er maar in. En dan maken we het hier nog een beetje een drukkere boel van. Dus nou, dan gaan we. Confetti! Confetti! En ik zeg dat het hier zijn zoon was vliegen. Ja, gooi het toe zo gaat met confetti. Maak er maar een boel van, hè. Het is moe van te lopen. Je kunt niks oeren druimen over het wiet van ik af. Verlangs nog schone dingen, want dat liegt ik toch zo gaaf. Zieke reizen in die druim gedaan, om 's morgens met licht hang te staan. Die leven druimen het geen zin, maar leef en gooi dich nu maar erin. Iedere dag confetti, dit is mijn genietmoment. Iedere dag confetti, vul me blij en zo content. Kies die eigen kleuren, maak die eigen regenboog. Laat het maar gebeuren, je wie ziek dat nog mag. Pointen, kleuren, glitters, dansen, prima futsels, lekker chansen. Onbezorgd vergeet een die, dit geluk maakt ik zo lief. Iedere dag confetti, vastelovend, maakt me vrij. Heb je er toen ook al een beetje gezellig gemaakt vandaag? Het hebben dichtgegeven, vult de kort verstraf of ooit. Pak 10 kansen, kan beleven, door van Griekse goeie mooi. Doe Picasso, pak de kwast en kleur, want neem eens uit het dicht nog veel. Maak vandaag maar weer eens lekker point. Je leeft en dans maar in het rood. Iedere dag confetti, dit is mijn genietmoment. Iedere dag confetti, vul me blij en zo content. Kies die eigen kleuren, maak die eigen regenboog. Laat het maar gebeuren, je wie ziet dat nog mag. Pointen, kleuren, glitters, dansen, prima futsels, lekker chansen. Onbezorgd vergeet een die, dit geluk maakt ik zo lief. Iedere dag confetti, vastelovend, maakt me vrij. Gewoon voor nog één keer. Iedere dag confetti, dit is mijn genietmoment. Iedere dag confetti, vul me blij en zo content. Kies die eigen kleuren, maak die eigen regenboog. Laat het maar gebeuren, je wie ziet dat nog mag. Pointen, kleuren, glitters, dansen, prima futsels, lekker chansen. Onbezorgd vergeet een die, dit geluk maakt ik zo lief. Iedere dag confetti, vastelovend, maakt ik vrij. Ja, ik weet wat de afspraak was. Zeker. Weet ze nog wat de afspraak was, Maud? Zeker weten. Nou, dan kies ze hier van mij de bezem. Ja. En dan geef ik de microfoon. En dan mag ik beginnen. En dan ga ik even verder met de volgende artiest. Goed, dames en heren. Het is als volgt. Ik ga dit natuurlijk even lekker lang rekken, want dan hoeven we het zelf niet te doen.
Ik heb gehoord dat je al hebt gereageerd op onze deelactie. Ik heb ook gehoord dat er nog mensen zijn die het niet gedaan hebben. Dus wil je een gratis optreden winnen van de Limbo Studios artiesten, tag dan niet onder die vriend, waarmee ze wil gewoon vieren. En gang daarna ook eventjes het bericht delen met een leuke tekst. En dan aan het einde van de uitzending verloten voor een winnaar. Mout, dit is wel goed hoor. Maar ik vind eigenlijk, nu hebben ze zich eigenlijk overtroffen met de bezemen. Dus ik vind eigenlijk dat ze nog wel een liedje mocht doen. Dus ik geef zich de microfoon weer terug. Vindt ze dat ook goed? Ja, is goed. Dan voor roem de- ik, voor dan deze roem- keer dan. Dus hè? als toe dan nog een liedje, dan roem ik straks de rotzooi op. Ja, vind je goed. Goed, Goeie, dan hoef ik het hier niet is te doen. Hè? Mout. Nou, dan gaan we door. En dan het weer gewoon los. Dus ik zou zeggen, maak toe zo'n polonaise. Of gang gewoon nog even los, nu het nog ken. Ik zou zeggen, daar gaan we. Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Ja, hier gaan ze wel aan lossen, hè? Hey, hey, hey! Dan gaan we beginnen met een tekst die helaas nu niet zal kloppen in deze tijd. Ons ganse wereld is gejaagd. Het maakt me gek. Van hier naar daar, van daar naar hier. Ik heb alleen maar tijdgebrek. Maar met de vaste lovend kent het mich niet druk genoeg. Maar op 5 dagen ga ik stappen, want dan ben ik aan verknocht. Ja, daar gaan we weer gaan los. Zwaam op de route, weer gaan los. Kapikken staan op de kop. In Polonaise, middels nog boete. En hij die accu dan weer op. Weer gaan los. Hey, hey, hey! Mijn vriend verzamelen bij mij. Ons kellen gesmeerd. De pakjes af, super gaaf. Het ganse huis dat wordt versierd. Zo kriebelt het al jaren. Voor geen goud, nou wicht het mis. Weer vieren vaste lovend jong. Het schoonste dat er is. Weer gaan los. Zwaar op de route. Weer gaan los. Kapikken staan op de kop. En is het geen maken, maar in Polonaise. Middels nog boete. En laai die accu dan weer op. Weer gaan los. Ik ben heel benieuwd of er al gaat Polonaise zijn in die woonkamers. Hey, hey, hey! Het zit van binnen in mijn hart. Een stukje van mij. Het maakt me blij, non de pie. Kijk en lach op mijn gezicht. Ja, met de vaste lovend gewoon ik immer uit mijn dag. Samen amuseren, ja, dan wordt dat goed geraakt. De allerlaatste, weer gaan los. Zwaar op de route, weer gaan los. Kapikken staan op de kop. In Polonaise, middels nog boete. En laai die accu dan weer op. Weer gaan los. En laai die accu dan weer op. Weer gaan los. Hey, hey, hey! Hey! Ja, dat was Mout uit de wereldstad, hè. Jazeker. Mout, wie ziet die in het programma eruit op dit moment? Doe met vaste lovend. Ja.
Ja, rustig hè. Rustig, niks te doen of af en toe wel iets? Ja, ik ben middag inderdaad op stap geweest. Dat was heel gezellig. En kanon van het balkon, of ja, het kamerkanon. Wie wordt dat? Ja, heel erg tof. Heel Ja? leuk om te zien dat de lui dat zo echt nog een zin hebben gehad. Wel heel vreemd om dan zo'n lege merd in zitter te zien. Ja, dat was wel precies. heel vreemd. Precies. Maar goed, volgend jaar hopelijk weer voor de volle plein. Ja, Hè? hopelijk wel. Oké, dankjewel Maud en we zien ons hopelijk heel snel. Zeker. Oh ja. Nou, hoi toes. Ja, ik offer me wel op om dit straks op te ruimen. Als voor de rest aan de bitterballen zit en aan de Red Bull en aan de pilsjes, dan zal ik dit wel opruimen. Goed, we gaan even een paar mensen welkom heten weer. Dat is Chantal van Oppen. Dit is een zangeres uit Hoensbroek. Hè? En dat is ook een fan en carnavalsgek. Die is met het hele gezin aan het kijken. Leuk dat je er kijkt. Nu ik het over kijken heb, je kent via de link hier in de beschrijving, kent je ook deelnemen aan de Zoom-meeting. Dat kent je ook doen door te gaan naar www.limbostudios.eu. Daar ziet je een linkje staan. Er staat ook het linkje voor de vrije gave, maar er staat ook het linkje voor de Zoom-meeting. Als je erin gaat en doe deze dan de camera aan, dan gaan we zo meteen weer een paar mensen in de uitzending halen. Dat is heel leuk, dan zie je zichzelf terug. Goed, wij ook kijken, dat is Melanie Klein. Met de zoon en de is prins op school en de heet dit jaar helemaal niks. Dus leuk dat je kijkt en een beetje vastelavond hebt. We hebben Arno uitgeleend, de kijk ook, en die wil heel erg danken zeggen tegen zijn vriendin Petra. Die heeft hem gered van een hartinfarct en daar wil ik er heel erg voor bedanken. Eigenlijk met een optreden van onze artiesten, maar dat koest nu niet doorgaan, maar dat gewoon voor inhalen. Arno en natuurlijk ook Petra, leuk dat je kijkt, geniet ervan. Goed. We gaan door. Ik moet even toch zeggen, we gaan naar een groep. Ja, het is heel speciaal, want we hebben allemaal lopende artiesten. Niet in die zin lopend, maar die nu op dit moment actief zijn. En we hebben een reunie weten te regelen. En dat is niet Gers Pardoel of wie heet er, de rapper wat over de reunie zingt. Dat is hem niet. Maar twee mensen uit, even kijken, we staan ze al klaar? Ja, ze staan klaar. Ze komen uit de Parkstad. Ze hebben een ceremonie de la Ruelle en het Koen Jusse uit Kerkrade. Ze hebben sinds 2005 niet meer op de bühne gestaan. Dus stel je voor, het is nu echt helemaal kut. Dan hoef je niet allemaal boze poppetjes te reageren, maar geef ze dan een hartje. Maar ik ben ervan overtuigd dat ze nog altijd dat in het bloot hebben zitten. Dat gaat helemaal goed komen. Hé jongens, die kleuren carnaval, daar kent je ze van. Hier zijn, en ik moet kijken dat ik het goed uitspreek, de Koolietsen. Zo, dat is nog eens een aankondiging. Ja, Ja, ja. Stisse, godverdomme 24 jaar op de bühne. En de crisis ook gaat. En langer. Kijk, en vooral hadden we een COVID-spuitje gehad, dus dat kan ook zo. Je kan er tegen. Jongens, geweldig dat we daar zien. Limbo Studios brengt toch een beetje vastelovend terug in Limburg, waar het nu bar en boos is. Nee, tak, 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 audio. Tech audio, schöne lampjes, geweldig geluid. Jongens, we gaan beginnen. De vastelovend is een beetje verborgen, maar we kennen nog alle nu. Zelfs in bochtjes hangen de kleuren. Hey, bij de jongens van Limbo Studios zijn ze ook overal rood, geel en groen. De kleuren carnaval! Ja! Hey, hop, hop. Hotsak, hey! Rood, geel en groen zijn de kleuren van carnaval. Die drie donderdag hangen die kleuren bij ons boven in de top. Rood, geel en groen zijn de kleuren van carnaval. Ja, uit die kleuren zit Jans Limburg op de kop. Hotsak, hey! Het hier op is wel duizend kleuren, die de herjot voor ons had gemaakt. En worstmurjes vruchtgraaf bij Jonne, al werktrap is die bindenaar. Maar toen wie de laatste kleur blauw, hij zoog alle kleuren op één. En lachte en zat aan het jotro, maar die de schönste jongens de gild, hey! Rood, geel en groen, zijn de kleuren van carnaval. Die drie donderdag hangen die kleuren bij ons boven in de top. Rood, geel en groen, zijn de kleuren van carnaval. Ja, uit die kleuren steekt Jans Limburg op de kop. Tuchtig naast noem maar weer op, wat dichter kloon naar roest de kast. Wat rood, geel en natuurlijk groen, zeg hij dag voor de spas. Tuchtig naast noem maar weer op, wat dichter kloon naar roest de kast. Ik dank de herjot op mijn klein, want met die dag ben ik erbij.
drie kleuren. En hou bij zichzelf voor je hand. De herjot had die drie schön kleuren. Ganz bestimmt für den Spaziergang. Von junger Petrus nach boven. Hij zat hier nu lust op een zee. Bij drie van die prachtige kleuren. De hüterige Jans goed. Jongens, de cup! Geel en groen zijn de kleuren waar gaan. En natuurlijk ook op de bank, heel jongens. Daar hangen die kleuren bij ons boven in de top. Voor geel en groen zijn de kleuren waar carnaval. Ja, door die kleuren steekt Jans Limburg op de kop. Hey, te zien in die spotlights van Tech Audio. Lange heer. 5 jaar, 5 jaar een keer gehoord. Voor de rest van de Limburg 5 jaar. Hand van in op de bühne gestangen. Op zijn minst met z'n tweeën. Met z'n tweeën daar, ja. Voor de rest spelen voor alle bühnes platkeel met ohne geweer en gas en tonken en ganse ruiten met teut. Maar Corley heeft ze 1 keer in de 5 jaar en Limbo Studios hand natuurlijk het bijna alleen recht. Hè, bijna alleen recht. Bijna alleen recht. Dat is ook chic. Klinkt wie Jongens, alleen recht. wat er niet weet. In die 5 jaar is er Raymond weer vrijgezel geworden. Maar voor al die dames heem op de bank, alle vrouwen moet ik zeggen. Het zou voor je schonkelen dan. Ja, maar ik wil toch alvast dat ik eens een beetje laten inzinken. We kunnen hier schonkelen natuurlijk, had er Raymond, ganz reed. Springen zit vervuld zijn oortvuur. Verzit meer van der stetisch. Dus we houden bij schonkelen jongens de kumper van vuur naar hingen. Van links naar rechts. Wat zeg hey? Jongens ook hier op de bank schonkelen. En van vuur naar hingen, van links naar rechts, van vuur naar hingen, van links naar rechts. En van vuur naar hingen, van links naar rechts, van vuur naar hingen, van links naar rechts. jongens, ook op de bank. Kent ze van vuren naar hingen, dat is plakzat. Links naar rechts, met z'n allen. Van Rosa. Ja, Kupper, erste Katastrophe. Am Strande vom Rio, er stand ganz allein. Ein blondes Mädchen, ihr Abendschein. Mein lieber Flieger, komm flüge mir vor und bringe mich nach meinem schönen Heimat. Zo, dat geeft jongens ganz Limburg vliegen. Fliege mit mir in die Heimat. Fliege mit mir über das Meer. Hat sich hier. Fliege mit mir in den Himmel hinein. Mein Madel, steig ein. En doe met z'n allen. Fliege mit mir in den Himmel hinein. Mein Madel, ich lade dich ein. Zo, dat geeft van vuur naar hingen. En van vuur naar hingen, van links naar rechts, van vuur naar hingen, van links naar rechts, van vuur naar hingen, van links naar rechts, van vuur naar hingen, van links naar rechts en van vuur. Jongens, dat ziet het niet op de televisie. Maar hing in de camera, stel ze allen neer. Dat te ween. Ze kunnen ook zelf van de bank afkomen. Kom maar van die bank af. Ja, zeker, Danny Pauwels. Alle nu staan te schonkelen. Jongens, terug met z'n allen. Ja. Hoppa. Zelfs Ruud van Tech Audio doet mee. Jazeker. Nou, goed van. Oh, wat een reclame, heel geweldig. Ja la la la, ja la la
kijken of die ook met schoekelen heen. De rechter, laat hem in. Ja. Daar zitten het. Suzanne en de Bram. Ja, gaat goed. Celine die ook met. Jongens, geweldig. Hingen die buun. Jongens, fantastisch. Wat zeg je? Laatste catastrofe. Nee, nog net, jong. Wat is jodelen? Kennst du die Perle Tirol? Jodelen. Da steht Schenkelstein, das kennst du wohl. Am Rand von Bergen, so friedlich und still. Ja, das ist Kufstein, dort am grünen Inn. Ja, das ist Kufstein am grünen. Jongens, ik hield de ganze tijd jodelen. Van vuur. En wat men nu denkt, waarom is Rijman immer naar links gewezen en daar Koen naar rechts? Ik had het burenbeeld en de Rijman had het televisiebeeld. Dus voor mij is dit rechts, voor u is dat rechts. Jongens, zoekelen! Laatste catastrofe! Doch tief im Böhmerwald, dort ist mein Heimatland. Es ist schon lange her, dass ich von dort bin fort. Doch die Erinnerung, die ist mir stets gewiss, dass ich mein Heimatland En natuurlijk ook nog vast te lopen. Niemals vergis! Es war im Böhmerwald, wo meine Wiege stand. Im schönen grünen Böhmerwald. Es war im Böhmerwald, wo meine Wiege stand. Im schönen grünen. Jongens, er geht her! Feestje! Hatzakke! Hatzakke! Jongens, met z'n allen! Es war im Böhmerwald, wo meine Wiege stand. Im schönen grünen Böhmerwald. Es war im Böhmerwald, wo meine Wiege stand. Im schönen grünen Hatzakke! Jongens, applaus voor jezelf. Geweldig, geweldig. Vergeet nog Inge eraan. Vastknopen, denk ik, ja. Zessen? Vergeet nog Inge doen of verder vooral... Nee, dat gaat niet. We verlopen achter op het programma. Maar ik heb wel nog een hele belangrijke vraag. De Koolejitse. Waar komt dat vandaan, de naam? Ja, dat is op het lief geschreven, denk ik. Ja. De jongen, vroeger uit de koel. Vanuit de koel. Vanuit Die de koel. komen uit die donkere mijnschaften. Die kroegen de tuut met geld met. Ja, Komen de stro erop. ja. Links en rechts wietschaften in de stroot. Huppakee, halve geld, voet. Ja. En dan de rest van de tuut aan de vrouw. En dat zijn Koolejitsen. Dus Nou. hoofdbeer, hoofdvrouw, moet kennen. Toch? Ik ben weer helemaal op de hoogte. Ik vind het een geweldig verhaal. Hey jongens, we willen echt super bedanken dat je er wordt. Snel terug de kolen mijn in, hè. En die zien we straks nog, geloof ik. Hè? Waarschijnlijk wel, ja. Ja, waarschijnlijk wel. Hè? Goed, applaus voor de Koolejitsen. Jongens, dankjewel! Dankjewel. Ja, jongens.
Zo de kolen jetzt. Ze gaan snel de mijnen weer terug in. En straks zien we einde van de twee nog terug bij een bepaalde wilde groep uit het zuiden, heb ik gehoord. Voor willen welkom heten Jill Gulpen. Leuk dat ze kieks van Bergzicht in Vielen. Ja, die hebben natuurlijk ook eronder te lijden dat corona nu de boel op slot heeft gegooid. Dus Bergzicht in Vielen. Ik zou zeggen, als het straks weer open is, gang er naartoe. Want veel gaan er ook vuur aan zijn. En dat is heerlijk, echt wel. Dennis Wolf uit Vols. Die wil een alternatieve kleine zitting gaan organiseren in Vols, omdat het allemaal niet koes. Maar dat koes ook niet door. Gewoon leuk dat je er kijkt met z'n allen. Hallo, welkom. De bewoners van de Appelgaard in Mergrote, waar ik ook rondloop voor muziektheorie, muziek met de mensen te maken. Het is zo dat er 24 van de 30 bewoners besmet zijn met corona. En dat is heel heftig toch. En ook aan de mensen die er werken. Hou vol en leuk dat je er kijkt. Hopelijk even iets positiefs in deze moeilijke tijd. Goed, ik ga de volgende artiest aankondigen. Een van de headliners van deze dag. Ik heb niet precies gevonden, maar volgens mij heeft er sinds 2009 heel erg vaak achter elkaar in de LVK-finale gestangen. Dat klopt, hè? Volgens mij. Ik kan eens de microfoon even aanzetten van hem. Ja. Dat klopt, hè? Nee, is toch? Vanaf 2013. Oh, Wie is nou? Dan kom er eens even bij en kan ik je dat allemaal gaan vragen. Ja, goedenavond. Bjorn van Berkel. Goedenavond, vriend. Kijk eens, goeiedag. Ja, dit mogen we wel doen zo, hè? Zeg maar zo, hè? Hoi. Tik hem aan nou, hè. Ja, sinds 2013, hè? Ja. En wie vaak hebben ze toen de finale gehaald? We hebben nou voor 2 weken terug was de 6e keer. 6e keer. Ja, Wauw. Uit Grubbevoors, het Volendam van Limburg, hè? Ja, dat is een beetje dus ontstaan. Totdat Zek die stapte door mij. Toen mocht ik het stukje overnemen. We gingen gewoon door. En Ja. we zien, ik geloof al 20 jaar onafscheidelijk in de finale geweest. Ja, geweldig. En wie oud bist je nu, Bjorn? Daar moeten we het daar echt over hebben. Ja, officieel, wat telst je? De beste natuurlijk. Ja, ik wil je zeggen, want Bjorn is jarig op de Schrikkeldag, dus eigenlijk is hij pas 6. Dus geef hem een heel goed... 9. Oh, 9. Oh, nee. Nou, dan best best de jongste, want Noah is al 10. Ja. Hè? Dus geef hem applaus, de jongste artiest van deze hele dag, maar wel een van de meest ervaren. Hier is zo het Volendam van Limburg, Grubbevoors, Bjorn van Berkel. Ja, dankjewel. Ja, lief mensen, toes. Je zit op de bank, pak elkaar vast, ga lekker zitten. We beginnen met een schoenkeler, we gaan er wat gaas op geven. En dan komt dat vast en zeker goed. Komt die, omdat het vast en over is, we gaan schoenkelen. Ja, en als dan de tovel aan de kant kijkt, de kracht aan de kant. Ik zie niet voor me, de mensen gaan ook al wat hoe erin stond. Dat ze ruimte krijgen. En we gaan schoenkelen. Wie in het zuivel staat en lang voor het hertje van klaar. Deed in de winter vol kleur en de klank was voorbij. De mensen die zien door gasvrij en iedereen huurt weer bij. De glazen die klinken vindt zuiver allemaal een vrij. Gang met mij en twijfel nou niet. Laat alles los en geniet. Ja, we gaan dansen! Het zit erin, het komt eruit. De wilste zin van binnenuit. Waar weer of wat ze is, zeg niet belangrijk is. Die zin een glimlach op die sloot. Het zit erin, het komt eruit. De wilste zin van binnenuit. Hey, is ze wist, en dat het vast een morgen is. Muziek vult de stroot en het plein. De kind zit er een noot en refrein. De zingt alles mij, hey, uit Limburg tot de muziek. Hey! De teksten in Oost-dialect, al klinken de klanken mij gek. Wie weet ons verstaan, Noord wie Zuid samen grond is uniek. Zing met mij en twijfel nou niet. Laat alles los en geniet. Ja, de kunt die gaas op de zuiger. Het zit erin, het komt eruit. De wilste zin van binnenuit. Waar weer of wat ze is, zeg niet belangrijk is.
een glimlach op mijn stoel. Het zit erin, het komt eruit. De wilste zin van binnenuit. Ik wist je wees, je wist hem dat het was een oven is. En als het dan gedaan is, en dat gevoel duurt en gemist, dan vult ze echt wat vast. Ja, als we op de bank zitten, pakken jullie handjes tegen elkaar, maar goed klaar. Het zit erin, het komt eruit. De wilste zin van binnenuit. Waar weer op wat ze is, zeg die belangrijk is, die zullen glimlach op mijn stoel. Het zit erin, het komt eruit. De wilste zin van binnenuit. Hey, wist ze weer, ze wist hem dat het pas genomen is. Hey, wist ze weer, ze wist hem dat het pas genomen is. Hatje! Ja, en als we dan met die vaste lovensdag overal door die provincie heen gaan, het enigste wat ze dan altijd weer zuus, zien die veren wat boven iedereen uitkomen. Ja, die hoogheden. Ja, 2021, de hoogheid van 2020, zit overal nou ook op de bank te kijken en herinnert zich wie dat vorig jaar ging. Maar we gaan nou heen, van heen uit, naar toes, van toes uit, heen naartoe. Allemaal zwaaien naar die hoogheden, cup die besticht het, we gaan zwaaien. Hey, hey! Ja, la, la, la. Let's smoke mich hemels aan op straat. Zeg, mag ik dik wat vragen? Ik ben de vaste oven kwijt. Daar is niks van gelogen. Zie kruip die dood al dagen pijn. Zijn stem kans hij is geworden. En hij was zijn muts verloren. Toen zei ik tegen hem. En we gaan zwaaien! Best ik de menselijk, de gestersweide, die op de wagen even draaien. Best ik de menselijk, de schoen verkleiden, de kindste ganzen oven los. En ik ga je hier op schoot niet zo herkennen. Trutje, ik zie dik, best diezelfde bent. Best ik de menselijk, best ik de menselijk. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, la la la, ja la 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 la, ja la la la, ja la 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 la. Ik tof die tol en hakkelde, het is wat laat geworden. Het onderste nog zoet te gaan, ik ben er veel verloren. Misschien heeft het ook stiekem wat confetti opgesloven. Het komt straks wel weer boven, dus zei ik tegen hem. Nou, dan kunt u weer. Best ik de menselijk, de gestersweide, wie op de wagen even rijden. Best ik de menselijk, de schoen verkleiden, de gingste ganzen oven los. En ik ga je mee op schoot niet zo herkend. Trutje, ik zie dik, wist diezelfde bent. Best ik de menselijk, best ik de menselijk, die alleen maar leren kost. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. En ik noem hem weer de hem en zei ik moest ik nou echt jagen. Want zonder een hoorkijk, kijk het feestje heen is slagen. Best ik de menselijk, de gestersweide, wie op de wagen even rijden. Best ik de menselijk, de schoen verkleiden, de kindste ganzen oven los. En ik ga je mee op schoot niet zo herkennen. Trutje, ik zie ik wist dezelfde pen. Best ik de
Nou, we gaan nog even met die eindjes zeggen. Komt-ie! Ja, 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 la, ja, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Ja. Nou, hey. Ja, ik denk dat ik hem nou met die veren hier nog voor, maar daar zit ik op de schouder de te veertjes, zitten. hè? Ja. Ik ben niet Gerard Joling. Nee, dat is net niet. Hey, zeg Bjorn. Is het Bjorn of Björn? Want bij mij iedereen is het zegt het Bjorn. anders. Dus, Zeg, wie wil ze het ja, hebben? ik zeg hem maar Bjorn van Berkel. Ja, Is goed, lekker hè? vol. Lekker vol. Dat is ja. toch, ja. Heel goed. Zeg maar, ik heb nog één liedje niet gehoord, dus ik wil eigenlijk nog vragen of ze nog één wil doen. Want je hebt dit jaar ook de LVK-finale gehaald. Jazeker. Ja, in dit aparte jaar. Ja, speciaal, hè? En we laten dus dan niet van de wies brengen. Want Precies. wat we doen is herinneringen verzamelen. Ja, Druimen binnen laten komen. Hè. geweldig. En dat is wel vastenavond om gaat. Want vastenavond is die kleine momentjes, dat hoeft niet alleen maar ellende te zien. Daar Ja. maken we de spaas van. Dus wie we het hey en deze. Ja, voor mij is het setting moeilijk, ook hè. doen, ja, Dan komen- natuurlijk. ja, kijk, Hey die Bjorn, bedoel ik. dan gewoon ik dich niet langer steuren. Dan doen we dat liedje van die finale dit jaar, hè? Dat gaan we zeker doen. We gaan 2 weken terug in de tijd. En we brengen dat heen naar dat scherm toe. Cup-tie, vastenavond is. Ja, en die heupen die zijn inmiddels wel een beetje los. Cup-tie! Is het die plug op de kop? Al hij zit die gaan niet op. Wie ze van Hoes vertrokken is. Of gij als pater van Hoes, maar toen als zuster Toes. Kop met wie dat gekomen is. Wat ze toch mij maakt ieder keer. Bliek dit getekend souvenir. En begon dansen. Want vastenavond is. Veel meer als met confetti schieten. Veel meer als het verlangen. Een ver genoeg te hangen. En langer door een as verstandig is. Want vastenavond is. Veel meer als aan de tapperieten. Wat in de leven is ook is. Nee, genoten is beslist. Met vastenavond altijd mis. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Is het niet Wilfried de mens, voor mij zo wazelijk kind, zolang het nergens overgaat. Als ik de swing op die stoel, voor wie een horror kan doen, komt me een nachtgezelligheid. Wat ze toch mij maakt, ieder keer, blikt dit getekend souvenir. Kunt u? Want vastenavond is veel meer als met confetti schieten. Veel meer als het verlangen, een ver genoeg te hangen en langer door een as verstandig is. Want vastenavond is veel meer als aan de tapperieten. Wat in de leven is ook is, nee, genoten is beslist met vastenavond altijd mis. Met ieder sluitje joekt zich hij. Huur doet je brei, wordt dit verstijt. Dus ik ken 100.000 jaar. Zien we met vastenavond gloor. Want vastenavond is veel meer als met confetti schieten. Veel meer als het verlangen, een ver genoeg te hangen en langer door een as verstandig is. Want vastenavond is veel meer als aan de tapperieten. Wat in de leven is ook is, nee, genoten is beslist met vastenavond altijd mis. Zolang het vastenavond is, de hiering is op je weg, is nee, genoten altijd mis. En dan holen we hem in, Cup-tie! Hey, je komt nu wel met de veren. Ze zit. Iets beter. De kip van Gulpen. Goed, Bjorn, dankjewel. En veilige reis naar Volendam, hè? Ja, we gaan weer, ja,
Ja, Volendam, dan zien we 3 uurtjes onderweg. We stoppen halverwege. Volendam van Limburg. Ja, op de parel van de Maas. Is goed. Geniet er Kom nog maar van, hè? Goed zo. Hoi, hè? Twee bedankt. Mensen toes, bedankt en een fijne avond. Hoi, hè. Hoi, hoi. Nou, Bjorn van Berkel, ja, en de LVK-finalist. We hebben nu ook een prijswinnaar hier. En dat is iemand die komt uit Venlo. Voordat ik dat gewoon vertellen, Bjorn Jans uit Reuvel. Leuk dat ze kijkt met die 2 kinderen van 1,5 en 4. Die fan zijn van Fiorenza. Ik heb me laten vertellen dat die ook nog komt. Lizzie Bremmers uit Reuver, jeugdprinses, die nu niks heet. Leuk dat ze kijkt. Mirjam en Roel Smeets uit Wielre, die willen hun achterbuurvrouw of buurvrouw Anja Weerts, een echte Vastelovens gek verrassen bij deze. Jongens, we gaan door naar een maand. Hij zit bij mij toevallig op het conservatorium, dus daar ken ik hem van. Ik ken hem ook omdat de tweede is geworden bij de liedjesavond van Jokus in Venlo. Tweede. Jokus, mijn stem gaat er iemand van mee door. Geschreven door Frans Pollux, dus geen minne. Geen hele minderen, zo moet ik zeggen. Dat is een geweldige man, Frans Pollux. Ik ken hem van L1 Machine, hè? Toch Mitch, die kent ze hem ook, hè? Ja. Zet die kleppen aan de kant toes en kom hij. Hier is terug Tim Stoter. Zet die kleppen aan de kant en kom heen. Geef mij allebei die hand. Ik ben vrij, dus dans met mij. Alleen vanavond vaste loven. Dood die ogen toe de zuust. Het kind tegen ik wist dat het duister begint. Nou dans met mij. Want het is vanavond vasteloven. Ik weet nog wie ik heet, vorig jaar. Ook zo joeksig deed en dicht stond door. Had ik toen maar wat gezegd. En nu stond ik weer door, dichtstijds heen. Het allerlaatste oor is hoos voorbij. Stel dich voor dat ik nu zag. Zet die kleppen aan de kant en kom heen. Geef mij allebei die hand. Ik ben vrij, dus dans met mij. Alleen vanavond vasteloven. Dood die ogen toe de zuust en het kind. Tegen ik wist dat het duister begint. Nou dans met mij, want het is vanavond vasteloven. Ik zag het tegen dich, maar niet hardop. En dich lag lief nog mee in mijn kop. En dat is eigenlijk genoeg. Want zo verkomt ze pien en geknoei. Enkel schoenen schien heel het moei. Met kastelen in de lucht. Zet die kleppen aan de kant en kom heen. Geef mij allebei die hand. Ik ben vrij, dus dans met mij. Alleen vanavond vasteloven. Dood die ogen toe de zuust en het kind. Tegen ik wist dat het duister begint. Nou dans met mij. Is vanavond vasteloven. Oh, zet die kleppen aan de kant en kom heen. Geef mij allebei die hand. Ik ben vrij, dus dans met mij. Alleen vanavond vasteloven. Zuust en
Ja, onze Tim Stoter. Nou, ik moet zeggen, ik ben er van onder de indruk, hoor. Dankjewel. Ik hoorde de artiesten die stonden te wachten voor dadelijk ook al zingen. Wat een geweldig nummer. Echt verdiende tweede plek. Van mij ging je eerste mogen worden. Ja, van mij ook, maar ja. Al waren de eerste ook wel heel groot. Precies. Voor mij heb ze zangles op het conservatorium. Jantje gehoord? Nee, Jolande. Jolande. Zeker. Nou, dan zei Jolande tegen dich, goed gedaan hoor. Hè? Ja, zeker. Is het oké? Kunnen wij zo uit elkaar? Ja. Nou, Tim, heel leuk dat ze er was. En we gaan zo uit elkaar. Ja, goed, zeker. tot volgende keer. Oké, hoi, dankjewel. Nou, dat wordt Tim. Dan we even een onderrondje. Jolande, leuk dat ze metkijkt. Voor gewoon nog Nicole Giebelen uit Zwalmen. De dochter Taggi, die is gisteren 18 geworden. Ja, gisteren. En die heeft geen feestje gehad. Leuk dat ze kijkt. Roy Smeets uit Zwalmen. Zo'n Wiek is groot fan van Fiorenza en Springlevend. Blijf kijken. En oma Ruiters, de oma van Fiorenza. Die kijkt ook mee. Leuk dat je er zit na die zware periode. Het overlijden van Eugemaan, de opa van Fiorenza. Geweldig dat je er zo oppakt en dat je er even kunt genieten. Goed. Je kent nog altijd een vrije gave doen. Dat kent je doen door hier via de QR-code te scannen. Of via het linkje in de beschrijving. Voor deze toppers die dit allemaal Prodeo opgezet hebben. Je kent ook via de Zoom-meeting meedoen, heb ik gehoord. Dus dat allemaal. Goed, ik ga iemand aankondigen. Hij is geboren in Parijs en opgegroeid in het Belgische Ukkel. Niet te verwarren met Pukkel. Ik heb hem leren kennen bij Water aan Zee, het programma wat binnen Let's geweest is. Hij is een chansonnier, zeggen ze dan. Hè. En hij is mooi van ver. Maar verre van mooi. Dat zult je zo meteen wel zien. Geef hem een goed applaus. Gilles Proest. Dankjewel. Fantastische aankondiging. Allee. Ik ga op vakantie met Angelique. Dankjewel. Waar ik over zing is het een stuk warmer dan hier. Maar ja, Allah. Oh Angelique, jij bent très magnifique. De mooiste bloem verwelkt spontaan als jij ernaast gaat staan. Angelique, jij bent mijn stuk antiek. Ik zet je op de kast en laat je nooit meer gaan. Angelique, jouw stem klinkt als muziek. De mooiste chanson die ik ken. Angelique, Angelique. Ga alsjeblieft nooit meer bij mij vandaan. Ik neem je mee naar een verre land. Mustafa, even stil, Mustafa. Wat ik nooit zal vergeten was die vakantie met Angelique in Tunesië. En die enorme bulten van de kameel waarop ze zat. En na een barre tocht door de woestijn dronken we samen een glaasje fris in Fanta Morgana. Oh Angelique, jij bent très magnifique. De mooiste bloem verwelkt spontaan als jij ernaast gaat staan. Angelique, jij bent mijn stuk antiek. Ik zet je op de kast en laat je nooit meer gaan. Angelique, jouw stem klinkt als muziek. De mooiste chanson die ik ken. Angelique, Angelique. Ga alsjeblieft nooit meer bij mij vandaan. En wat ik ook nooit zal vergeten, Angelique, was jouw buikdansact op onze hotelkamer. Ik heb nog nooit zoveel buik zien wiebelen. Van boven naar beneden en van links naar rechts. Nou, er kwam gewoon geen einde aan. Oh Angelique, jij bent très magnifique. De mooiste bloem verwelkt spontaan als jij ernaast gaat staan. Angelique, jij bent mijn stuk antiek. Ik zet je op de kast en laat je nooit meer gaan. Angelique, jouw stem klinkt als muziek. De mooiste chanson die ik ken. Angelique, Angelique. Ga alsjeblieft nooit meer bij mij vandaan. Ja, dat was Angelique. Ik heb er nog heel vaak geappt, maar ik heb geen berichtjes teruggekregen. Allah. Zo gaat het met die vrouwen, hè? Ga alsjeblieft nooit meer bij mij vandaan.
Dank u wel. U in de huiskamer. In Ukkel. Vieren ze geen carnaval, daar ben ik wel de prins altijd geweest. En wat mij opvalt bij optredens vooral, en dat is, als je nou, stel je voor, je ziet in de verte iemand staan, dat kan een man of een vrouw zijn. Voor mij is dat meestal een vrouw waarvan ik denk, oelala, die is mooi van ver, maar dan komt ze dichterbij. Dan denk ik, mooi van ver, maar verre van mooi. Zo werkt dat. Allee, dan hebben we dat. Zing u maar mee in de huiskamer, hè. Jij bent mooi van ver, verre van mooi. Ik vind jou mooi van ver, maar verre van mooi. Jij bent mooi van ver, maar verre van mooi. Ik vind jou mooi van ver, verre van mooi. Ik neem u mee naar de Caribiën. Zon, zee en vrouwen. Oh, daar op het terras hield jouw blik mij even vast. Maar toen je opstond om te gaan, bleef je prothese bij je tafeltje staan. Want jij bent mooi van ver, maar verre van mooi. Ik vind jou mooi van ver, maar verre van mooi. Jij bent mooi van ver, maar verre van mooi. Ik vind jou mooi van ver, maar verre van mooi. Couplet 2 van de 24. Onder de Caribische soleil stonden mannen voor jou in de rij. Nee, niet voor mij, nog voor geen geld. Nu ik zie hoe jouw botox smelt. Want jij bent mooi van ver, maar verre van mooi. Ik vind jou mooi van ver, maar verre van mooi. Jij bent mooi van ver, maar verre van mooi. Ik vind jou mooi van ver, maar verre van mooi. Couplet 3 van de 24. Ik zag jou zitten aan de zee en ik dacht, die heeft haar chihuahua mee. Ik nam meteen een koude duik, want ik ging zitten op jouw pruik. Want jij bent mooi van ver, maar verre van mooi. Ik vind jou mooi van ver, maar verre van mooi. Jij bent mooi van ver, verre van mooi. Ik vind jou mooi van ver, verre van mooi. Jij bent mooi van ver. Weet je wat we afspreken, schatje? Als jij nou op een metertje of 10 blijft staan, dan ben je voor mij de allermooiste vrouw ter wereld. Want jij bent mooi van ver, verre van mooi. Ik vind je mooi van ver, maar verre van mooi. Jij bent mooi van ver, maar verre van mooi. Ik vind je mooi van ver, verre van mooi. Jij bent mooi van ver, verre van mooi. Dank u wel voor deze 5 minuten van fame. Fantastisch. Ja, dat horen rechtstreeks uit Ukkel. Pukkel, wat is het nu? Ukkel of Pukkel? Nou ja, ik heb een pukkel, maar ik kom uit Ukkel. Oké, ik dacht dat dat ding een kop was. Ja, nee, dat is mijn pukje. Oké. Goed, ik vond het geweldig. De mensen thuis gingen los. Ik zag het, ja. Hopelijk Ga zien weer we zitten. Volgens mij zien we die volgende keer wat terug, hè? Is jod. Goed, applaus voor Gilles Proest. Ja, dank je. Dank u wel. Goed, we gaan verder met de volgende artiest. Esther Kobbe, leuk dat ze kijkt. En Tini Nijssen en de vereniging van Nunem. Wat leuk dat je erbij zit. Voor zou eigenlijk bij jeugd zijn geweest vandaag. Maar dat is niet. Ik ken een worm worden gemaakt. Michael Hendricks of Michael Hendricks. Uit Bergen ter Blijt.
Dit is voor de huidige heersers van het JVC de Foekepot Rijk in Berg en Terblijd, die nu ook geen carnaval hebben. Jongens, Limbo Studios, Tech Audio en Mitch Gossens Productions, die hebben hun best gedaan om een mooi programma samen te stellen. Met ook hier en daar een LVK-finalist. En hier komt er weer een. Ze heeft ooit een keer in een duo gezongen, maar daar gaan we het niet meer over hebben. Ze is nu namelijk regelrechte LVK-finale ingestoten met een geweldig nummer. Geef haar een goed applaus, Claire! Ja, dankjewel. Is het ook een beetje gezellig dan, die woonskamers? Volgens mij wel, hè. Het is tijd om naar voren te kijken. Dus, daar Kumpel, laat maar gewoon. Nog een jaar, toestel ligt al alles klaar. Voor een supergoed idee, dus we vliegen recht door zee. Daar klinkt feestmuziek goed in garage, ieder avond aan een stuk. Lieve God, bespaar ons een blamage, laat ons nog het morgen bezittelijk. Hou me, kijk naar voren, kijk naar voren. Op de i. Kijk naar voren, breng de dag van vastelavond, iedere avond kort erbij. Dat kunt maar. Ook al doet het nog een week, neem eens geef nog een kijk. Want we weten allemaal, echte maskers zouten vol. Komen schaders ja van alle kanten, ligt me nog niet op een oor. Door de zweet van gekken langs de wijn, want die kromen onverschrokken door en door. Kijk naar voren, Gersentijden op je vrij. Kijk naar voren, leef die eigen fantasie. Zet de allerlaatste pontje kleuren en de puntjes op de i. Kijk naar voren, breng de dag van vastelavond, iedere avond kort erbij. Wil ze het van binnen kriebelen, als het wachten weer gaat. Zet de oren al te giebelen, wekken man je jongen al te wiebelen. Nog één keer. Kijk naar voren, Gersentijden op je vrij. Kijk naar voren, leef die eigen fantasie. Zet de allerlaatste pontje kleuren en de puntjes op de i. Kijk naar voren, breng de dag van vastelavond, iedere avond overdovend, verbelovend, kort erbij. Gersentijden op je vrij. Goed. Nou, bij mij een beetje kent, nou dat kun je er al aanlopen. Bij mij een beetje kent, dat weet dat ik een hele leuke vriend heb, die ook gitarist is. En als we ons toes vervelen, dan gaan we gewoon samen muziek maken. En dat is allemaal heel gezellig. En ik dacht, nou, het is misschien wel leuk om dat nog toes te brengen. Het lekker hoeskamergevoel, het akoestische. Dus laat je verrassen en zing vooral lekker met.
dat wil ik weten. Ik zag stil tegen dich, blijf maar bij mij. De nacht is nog zo lang, kom in mijn arm. Tot ik tekens verbind en een schat waren. Als ik dich zie, dan vul ik mee in de hemel. Vannacht wil ik met dich gelukkig zijn. La la la. Ja la, ja la la la, ja la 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 la. Ja la, ja la la la, ja la la la. Onderweg toen bedacht ik nog eens op tijd misschien. Als ik hem rijd verwacht ik dat een herochtend terugweg kan zien. En al die jaren word ik nergens toes. Het is schwan geweest, breng mich maar naar huis. Kom, laat ons naar het zieën gaan, waar was de loven deze ontstaan. Hier ben ik geboren, gelukkig geworden. Ik kom ver, maar ik kom al altijd weer. Terug naar het stadje van plezier. Kom, laat ons naar het zieën gaan, waar was de loven deze ontstaan. Hier ben ik geboren, gelukkig geworden. Ik kom ver, maar ik kom al altijd weer. Terug naar het stadje van plezier. Ja, dus dat wordt klaar met Luc. Hè? Jongens, wie zit je erbij gekomen om dat akoestische setje te doen? Ja, eigenlijk we zaten gewoon op de bank zelf muziek te maken en dachten van ja, waarom zouden we dat niet eens gewoon Super doen? te gek, super te gek. En wie is dat geweest als debutant? Je moet een beetje hierheen, want ondertussen gaat er van achter ons van alles gebeuren. Dus ik gewoon helemaal de hoog in en hier door. Wie wordt het om de eerste keer in een LVK-finale te staan? Ja, het was fantastisch, maar ja, het gevoel was wel raar, moet ik zeggen. Baalt ze er nu niet van dat ze eerste keer LVK-finale en dan zonder publiek? Ja, dat was dus inderdaad het rare. Dus steeds dan eindelijk eens in die finale, was ze eigenlijk jaren van druim, als kleine grummel al. Ja. En ja, dan moest het zonder publiek doen. Maar dan moesten die een schrijver aan de oren trekken en dan moesten ze zeggen volgend jaar weer een goed nummer schrijven, want dan is er wel publiek, hoop voor. Dat hoop voor, ja. Ja, wat denk je zelf? Denk het ze moet wel? lukken, toch? Ja, ik denk, we gaan er gewoon voor. Oké, van u toes een heel groot applaus voor Claire en nog voor Luc. Hey, dankjewel jongens. Ja, geweldig. Als het jufje nu staat, dan kan Luc ook weg. Geweldig, goed zo. Hey, hier achter ons gebeurt al van alles. Dat heeft te maken met een aantal mensen die zo meteen komen. Ik ga nog even een paar huishoudelijke mededelingen doen. Je kent nog altijd via de QR-code die nu in beeld gaat verschijnen, kent je nog altijd een bijdrage doen aan deze stream. Al deze mensen wat je hier ziet met de mondkapjes, die doen allemaal met. En die doen het allemaal pro deo. Dus als je een vrije gave doet via het linkje, de kent je scannen, dan krijg je die ook een beetje iets voor een vergoeding. Het is ook zo dat als dat nu niet lukt, dan staat er in de beschrijving een linkje en dan kan je dat ook doen.
alvast heel erg bedankt namens die heren. En je kent ook metkijken via YouTube of Facebook. En natuurlijk hebben we nog altijd de actie dat voor een optreden van onder andere Fiorenza, Springlevend en Ivana verloten onder iedereen die het bericht deelt met een leuke en ludieke tekst. En die hieronder in de reacties ook zijn vrung aan taggen is met wij dat binnenkort wil gaan vieren. Dus je kan dat gratis optreden winnen door te delen en te reageren, te taggen. Die vrung taggen moest het dan. Goed, ik denk dat we ondertussen een beetje in de situatie komen dat ik denk, nou, gewoon van een groot blok artiesten waar we nog niet langs kennen. De volgende mannen. Die hebben 4 keer de LVK-finale gehaald de afgelopen jaren. En ze hebben een lijfspreuk. En die lijfspreuk is, vergeet niet te leven. Vergeet vooral ook nu niet te leven. Op deze carnavalsmaandag die anders is dan alle andere carnavalsmaandagen die we ooit metgemaakt hebben. Maar één ding is zeker. Het leven is te kort om hier met de pakken neer te gaan zitten. Vergeet niet te leven, ook via deze stream en vandaag. Goed jongens, ik denk dat we er klaar voor zijn. Hier zijn ze, rechtstreeks uit de LVK-finale. Hier is Rempetemp. Ja, goedenavond, leef vastelovensvrung. We gaan beginnen met een nummer hoe we in 2014 met in de LVK-finale stingen. En dat gaat over het proosten op het vastelovensleven. En voordat we ermee beginnen, pak ik allemaal een glas bier in de hang of een glas cola. En dan gaan we proost doen. Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ein Prosit, der Gemütlichkeit. Ziege, zage. Hoi, Hey, de Kemper, proost. Wat zes aan het begin van de 3 doldag. Wat deze SMS op school is geslaagd. En bij een geboorte of SMS trouwt. Of gewoon te zeggen dat ik van dich houd. Wie zijn het 6 of wat wordt verteld? Het gebroek is hetzelfde in de ganse wereld. De kurk die knal en 4 brengen een toast met het glaas in de loog. Zeggen 4 proost. Hier zeg 4 proost op het vastelovensleven. Proost, want nu is het zo weer. Proost, dat een rundje wordt gegeven. Samen gaan 4 proosten op de vastelovenstier. Hey, hey, we gaan springen! Ja, zet de Griek. Santé de Fransoos. Nastrovje de Rezen, salute Spanjool. Zo woord het de Pruis. En cheers de Ier. Maar hier in Limburg zeggen 4. Proost op het vastelovensleven. Proost, want nu is het zo wiet. Proost, dat een rundje wordt gegeven. Samen gaan 4 proosten op de vastelovensstier. Ja! Proost op het vastelovensleven. Proost, want nu is het zo wiet. Proost, dat een rundje wordt gegeven. Samen gaan 4 proosten op de vastelovensstier. Wie zijn het 6 of wat wordt verteld? Het gebroek is hetzelfde in de ganse wereld. De kurk die knalt en 4 brengen een toast Met het glaas in de loop zeggen 4 proost. Hier zijn 4 proost op het vastelovensleven. Proost, want nu is het zo wiet. Proost, dat een rundje wordt gegeven. Samen gaan 4 proosten op de vastelovensstier. Proost op het vastelovensleven. Proost, want nu is het zo wiet. Proost, dat een rundje wordt gegeven. Samen gaan 4 proosten op de vastelovensstier. En we gaan proosten. Proost, proost, Ja,
En dan gaan we weer met het tweede nummer. Ons LWK-nummer van dit jaar. Laat me huren, de camper. Stond voor de kas, pak mine jas. Het liep wel gisterie. De geur van spas, die plekt eraan vast. Een jaar vlieg snel voorbij. Elk pinke dat het een verhaal dat mij zet. Hoe ik moet zien. Elk zinke is raak een verhaal dat mij smaakt. Dat moet ik heen. Hij zocht een tijd het stilgestaan. Laat mij huren, vullen, proeven wat vast te loven is. Echt, ik heb dat goed gevoel, het ganse jaar gemist. De uurgezin, een goed begin, ik dans mij door de straat. De eerste zin, ik zet hem in, nog net gaat uit de maat. Elk stumke dat klinkt als de straat met me zingt, die moet ik zien. Alsof de tijd het stilgestaan. Laat mij huren, vullen, proeven wat vast te loven is. Echt, ik heb dat goed gevoel, het ganse jaar gemist. Laat mij huren, wat overdorven is. Laat mij voelen, wat verloven is. Laat mij weten, maak mij desnoods wijs. En dan gaan we springen. Wow, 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 wow. Elke vinger raakt is het dicht is een wacht. En ik zie elk plein dat gevuld zonder wensje vervuld. Daar ga ik heen, Laat mij huren, vullen, proeven wat vast te loven is. Laat mij huren, vullen, proeven wat vast te loven is. Echt, ik heb dat goed gevoel, het ganse jaar gemist. Laat mij huren, wat overdorven is. Laat mij vullen, wat verbeloven is. Laat mij weten, maak ik desnoods wijs. Dit is het paradies. Dit is het paradies. elke vinger dat kraakt is te dik is ontwaakt. Hoe de spas wordt gemaakt. Elk plein dat gevuld zonder wensje vervuld en geheim wordt onthuld. Dan kan ik zien. Ja, dankjewel. Ai, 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 ai. Ja, jongens, ik gewoon hier achter het drumstel staan dan over het coronaproef, hè? Denk ze niet? Helemaal Ja, ja. Goed. Jongens, ik heb nog één nummer gemist. En eigenlijk zou het gewoon klaar zijn, maar ik denk van, we hebben dadelijk ook de wilde feestband van het Wilde Zuiden. Die komen er al langzaam bij, volgens mij. Want ik dacht bij mezelf, wie leuk is het nu als je samen met Tonka Vergeet niet te leven zingt. Dat is een hele leuk idee, of Ja. niet? Een grote eer. Ja. En een grote eer. Ik bedank Dom me idee. in één keer. Hey jongens, ik zou zeggen, hè, laat die mannen van Tonka maar eens klaar gaan staan. De mensen thuis, deel nog even snel deze stream, nu het nog kan, want je gaat nu naar een hoogtepunt van het vastelavondseizoen. Hier is live, Rempetemp met Tonka. Vergeet niet te leven. Ik loop door een steekje, de avond wordt vet. Er brandt nog een lichtje op weg naar mijn bed.
Ik weet ik moet weer, maar toch lief ik staan. En het lukt keer op keer, niet op huis aan te gaan. Als de deur open gaat, kijk ik in die ogen. Als de nacht slapen gaat, zing ik een keer met. En zing maar met ons, hè. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond een dag wordt geplukt. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En de nacht vast te loven, een leven geluk. De muziek is gaan liggen, de lampjes gaan aan. De hoofd niks te zeggen, de vier gaan niet vandaan. De deur toegemaakt, met tegen mijn nerven. Het vuur staat op kraak, maar toch houdt vier ons warm. Als de deur open gaat, kijk ik in die ogen. Als de nacht slapen gaat, zing weer een keer met. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond een dag wordt geplukt. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. Een dag vast te loven, een leven geluk. Vergeet even alles en vuur ze het wet. Blijf ze van alles, wat ze nooit meer vergeet. Ja, kiekers, je weet het hè. Vergeet niet te leven. En vergeet zeker niet te lachen. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond een dag wordt geplukt. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En de nacht vast te loven, een leven geluk. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. En maak dat vanavond een dag wordt geplukt. Vergeet niet te leven, vergeet niet te lachen. De nacht vast te loven, een leven geluk. Oh, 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 oh. Mannen, bedankt. Super. Ja, goeiedag. Hey, dat wordt geweldig. Rempetemp live met Tonka. En ik wil nog een paar mensen even welkom heten die ook naar de stream kijken. Dus Max Doutsenberg uit Helden. En die hebben een vriendengroep en die kennen dit jaar niet vastlovend vieren. Leuk dat ze kijkt. Salome Lemme uit Barlo. Voor Lisanne Lomans die een zware tijd achter de rug heeft. Leuk dat ze kijkt. Stefanie Keulen uit Meersen. Voor Feline. Hey, fan van Springleven en Fiorenza. Blijf dan vooral kijken. Een paar dingetjes, want we gaan nu naar de live band van de avond. Wat we gaan doen, als je nog een vrije gave wil doen, kan dat via het linkje. Als je met wil doen in de Zoom-meeting, kan je je aanmelden. En als je wilt reageren of delen om het optreden te winnen, dan gaat dat nog altijd. Jongens, geniet ervan. We gaan even gas geven. Hier zijn ze namelijk Dave, Rig, Erik en Ramon. Dat zijn de... Zeg ik het goed? Ja. Hey, kijk eens daar. De feestband van het Wilde Zuiden. Hier zijn terug. Tonka! Het is een kwestie van geduld. Rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburgs lult. Dat heel Holland Limburgs lult. Hoe ik me gaan zijn lange leven gewagen op de dag die moest komen en op de dag. Voor alles wat ik wou, maar wat ik niet kreeg. Het was te vroeg of te duur of te laat voor mij. Wachten op succes en op die mooie dag. Daar komt mijn rug en wie de zeil voor de laag. Niet hoe ik werk, waarom ik gevierd. Met je nooit toe, en ik ben mijn einde geleerd en ik kom op met z'n allen.
is een kwestie van geduld. Rustig wachten op dit dag. Dat heel Holland Limburgs lult. Dat heel Holland Limburgs lult. Ach, zoveel tijd en zoveel energie. En dan per iemand die ik het zegt nou wie. Zo'n big gedachten van al dat beer. Met een laag gezicht zat ik een glaas voor neer. Ik me duwen eten of ik leef verkeerd. Ah, ik vruggel maar toch geleerd. We drinken, drinken, drinken en ik begreep het niet. Maar ik weet nou, we horen alleen en dan komen. Het is een kwestie van geduld. Rustig wachten op dit dag. Dat heel Holland Limburgs lult. Dat heel Holland Limburgs lult. Het is een kwestie van geduld. Rustig wachten op dit dag. Dat heel Holland Limburgs lult. Dat heel Holland Limburgs lult. Goed, lieve mensen, toe eens op de bank. Weer gewoon nog midnummer. Naar de allerleukste kroeg. En de kroeg die is van nimmers minder dan Henk. Jazeker! Henk is in een lollige vent. Henk is in een lollige vent. Als Henk laat zijn, laat ik gaan zitten. En elke dag en elk moment. Henk heeft altijd goed zin. Dus die vrouw, ik jaloers op ben. Maar als Henk lacht, dan is alles gezaagd. Henk is in een lollige vent. Als Henk binnenkomt, dan moet iedereen lachen. Henk heeft altijd de grap geklogen. Als Henk laat zitten, dan snoets gelogen. Af en toe wat minder woord. Henk is in een lollige vent. Henk is een lollige vent. Elke dag, elk moment. En ik geloof yo, Henk, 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 yo, Henk, Henk, Henk van de Henken. Henk, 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 Henk. Allemaal toes, dat ik naar Beerto lopen of naar de tap ga. Loop naar de tap toe, neem nog wat te zoeken mee. Loop naar de tap toe, anders is de tap toe. Loop naar de tap toe, laatst voor gelezen in de vrouw. Denk maar dat ik smergen met uw trouw. Ik zeg, ik vind niet tot de baan, maar het is het toch wel zat. Loop naar de tap toe, wat zei? Loop naar de tap toe, neem maar te zoeken mee. Loop naar de tap toe, anders is de tap toe. Loop naar de tap toe, laatst voor gelezen in een baas. Loop mij nooit nuchter naast. Wij zijn, ik denk niet dat het lang, maar je bent het toch mee staan. Loop naar de tap toe, Jazeker! Haha, lief vastelavondsvrienden, vastelavondsvriendinnetjes. Hartelijk welkom op deze livestream. En er zijn al zoveel chique artiesten voor ons geweest. En wij mogen ook nog even. Wie chic is dat? Ik hoop dat er klaar voor zit. En alle complimenten voor alle lui die toch het ervan hebben gemaakt deze vastelavond. Ik wil het vragen om de flesje er nog in te doen. En de glazen. Iedereen die gaat te drinken had en dat maakt niet uit wat het is. Als het wel lekker is. Hup de glazen in de log. Want wij zingen lang genoeg. En dansen op dit lied, wie zingt de nacht. Geen zin allemaal de klos. Die muziek ligt niet los. Daarom vinden wij dit liedje goed gedaan.
ons alstublieft nu deed, hoe dit niet overgeet. Als we ons allen wachten zien, dan geven wij bescheid. Maar als geen nou bedenkt, hoe tof het liedje klinkt, en iedereen dat strakke spinner zingt. Heftige glazen in de log, want we zitten met man genoeg. En dansen op de lied, wie zingt de nacht. Geen zee, allemaal de klas, de muziek de die los. Zorgen vinden wij die liedje goede dag. Een plaatsje verder is het duidelijk voor ons. Dit is een lied waar sticht met iedereen op springen mons. En is zo'n glaasje leeg, dat maakt toch van gekregen. Want ik zit dus vandaag nog in de weg. Heftige glazen in de log, want we zien met man genoeg. En dansen op dit lied, wie zin de nacht. Geen ziet allemaal de klas, de muziek nu tegen die los. Stormen vinden wij dit liedje goed bedacht. Heftige glazen in de log, want we zien met man genoeg. En dansen op dit lied, wie zin de nacht. Geen ziet allemaal de klas, de muziek nu tegen niet los. Daarom vinden wij dit liedje goed bedacht. Wat is het fantastisch dat het hij besteedt en dat het nog ergens anders meer ontbreekt. En drijven denken waar is door aan de heim. De gekke vaste loven in het besluit. Het geen wil jeuken als het wordt verkleed. De gekke vaste loven is dus goed geschikt. Het lezen en het beleven maakt er daar wat van. Alles en ook iedereen is weer in de baan. Van wat ze doet het verstijn. Van alles komt de kleuren bijeen. Het is van dagen en dag. Neven ons zijn optreden door rukjes geslaagd. Maar al het mooie is vandaag voor de dag. Wat een uren! Straatjes, lekker naar bed. Goed geslopen, ogen open en opgelet. Met een dag en we nog vetter dan vet. De vaste loven is voor ons je van het. Dit is een cadeautje, wat een goede sfeer. En kijk eens in de goos in die mensen nummers heer. Wat een enthousiasme, iedereen doet blij. Hier is dat gejubel op deze melodie. Wij pakken nodig te goed. We stappen voor de trom. En die doet, dan gaan wij. Het is van dagen en dag. Even ons en optreden voor rukjes geslaagd. Want al het voor de vandaag voor de dag. Straatjes, lekker naar bed. Goed geslopen, ogen open en opgelet. Nee, je dacht hebben nog vetter dan vet. De vaste loven is voor ons je van het. De vaste loven is nu van dat. Dankjewel. Oh man, ik zie de lui hartstikke heen moet de dak gewoon ramflippen. En check maar gewoon alle foto's en filmpjes die erop gemaakt. Stuur hem naar dit evenement, hebben we het er nog allemaal gebracht. Mag ik voorstellen dat jullie onze eigen bloed, eigen Rijko.
Ja, dank ook. En voor alle jullie die het vergeten, zo zie je nooit vergeten. 2021 op de Lolly! Auf den Lulli! Ja, zeker! En hoe dan? Ja, dat zal ik zeggen. Ik ben gans lang geleden goed een keer in Spanje op vakantie geweest om te kijken wie ze daar carnaval vieren. En dat zal ik je vertellen. Maar die zijn nog niet vies, of wat? Jazeker. Was zo'n sterenclub ringen, daar worden erbij. Toreador stond in die arena. Dit was voor hem de laatste keer. Want telkens dacht hij aan Maria, de liefste signorita. Viva amor. Spaar mijn toreador, maar in die arena weet het dus weer vliegen. Viva bravo, el toreador. De spanning steeg daar op die tribunes. El Toreo had zijn krachten bespaard, want net op tijd golde Maria, mijn toreador, die werd gespaard. Señorita, dit is het momento en het crescendo.
Hey. Laten we verkennen nog Inge doen. Ja. En doe van de ganse schöne. Dat is een hele schöne. Ik verzagen gezondheid, alle nu wat niet vergeten te drinken en zo. Allemaal gekke mensjes. Een beetje kijken naar kop namelijk. Hè. Dat moet nog wel voor vastelavond. Ze zeggen dat de helft van de wereld van ons is. Zetten er misschien maar aan, ze kloppen ze niet mis. Dan steken we 15 cent van iedere gelden in de tas. En nog een kwartje van de rest. Het schiet zo lang nog zien, zolang de wereld nog besteedt. Het gaat er niet verkeerd aan en als een ondergeeft. Het is prettig om te huren, dan leven we nog lang. Want voor de dood zijn we niet bang. Wat mag je doen als we kapot gaan? Niks. En dan gaan breken iedere nek. We zullen nooit de dood weer opstaan. Want we zien gek. We zien gek. Hartstikke gek. We zien van alle tien, maar we zien er goed wie niet. De ene blond, de andere lange haren en neus op zee. Het maakt het meer dan alle wijze mensen bij elkaar. Gans van de kog en half gaar. We zien van die gebouwen, hier dan sloeten ze ons op. Maar denk niet dat die gekheid door die moeren werd gestapt. Want wat we hebben daar is toch viraal besmettelijk. Oh, die wil gekker dan terug. Wat mag je doen als we kapot gaan? Niks. En zelf dan breken we in de nek. We zullen nooit een dood weer opstaan. Want we zien gek. Wat mag je doen als we kapot gaan? Niks. En zelf dan breken we in de nek. We zullen nooit een dood weer opstaan. Want we zien gek. Want we zien gek. Hartstikke gek. Gek, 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 gek. Zo, aan de gek. Hey, wie, de meneer van de organisatie die met de brilletjes zo, dat Dwayne, kent ze hem? Ik ken wel Dwayne's World, is de film toch? Hè? Ja. En dames en heren, ik weet niet of er Limbo-producties en zo gedaan nu hadden. En er schreef 100.000 nummers voor het LVK. En dat is wereldberoemd in gans Limburg. En die zou ook met ons nog een nummer komen meedoen. Dwayne, had ze toevallig even tijd voor ons? Ja, dat gaat wel even. Ik kom eraan. Ga ze mee doen? Dat vind ik wel te gek. Ga ze nu Hey, doen? box. Wat gaan we dan doen? Is het ja, dat is een gans beroemd nummer. Is het dat wat ik denk? Ja, wat denkt ze? Denk het al op? De Noord-Zuid? Ja. Ja? We zitten hier namelijk in het Zuiden. En als ze toevallig een keer in Amsterdam is geweest, voor welke reden ook, dan gaan we naar het Zuiden. Hey! Ben voorgoed hier vertrokken en zoveel van Vlaam, maar dit brons
De windels verstaan toch niet van al die jaren waar zich nergens toet. Het is goed geweest, breng me maar nooit. Kom, laat ons naar het zee gaan, waar vastelovend bij zo'n staan. Hier ben ik geboren en gelukkig geworden. Ik kom ver, maar kom nog altijd weer. Ik kom terug naar het stadje van plezier. Onderweg is bedag ik nog net op tijd misschien. Als ik hem blijf verwachten, dat er geen nog de terugweg kan zien. Al die jaren was ik nergens toes. Het is goed geweest, breng mich maar los. Kom, laat ons naar het zee gaan, waar vasteloven bij zo'n staan. Hey, ben ik geboren en gelukkig geworden. Ik kom ver, maar kom nog altijd weer. Terug naar het stadje van plezier. En natuurlijk, ik weet het is niet. Natuurlijk, ik weet het om wie. Ja, maar eigenlijk heb ik wel geleerd. Dus blijf ik het zingen. En nu? Kom, laat ons naar het zee gaan, waar vasteloven bij zo'n staan. Hier ben ik geboren en gelukkig geworden. Het zie je nog, waar vasteloven bij zo'n staan. Hier ben ik geboren, Gelukkig geworden. ik kom ver, maar kom nog altijd weer. Ik kom terug naar het stadje van, terug naar het stadje van, terug naar het stadje van plezier. Applaus voor Tonka! Dames en heren, tweede over! Ja, dankjewel, Kees. De feestband van het Wilde Zuien. Ja jongens, het wordt een eremiddag te mogen optreden. Maar ik heb eigenlijk één vraag. Zou je nog één liedje willen doen? Want volgens mij kent je ook een beetje hakken, heb ik gehoord. Hè? Dus de mensen zeggen, we willen nog een mooi melancholisch liedje, maar we willen nog één keer knallen. Ja, dat kent. Helemaal goed? Oké, nog één keer. Tonka. Toet, toet, boink, boink, hakken en zagen. Ja, zeker. So 12 inch. I wanna see a rainbow high in the sky. I wanna see you and me on the bird flying away, flying away. And I hope to see you smile every night and day. I wanna see a rainbow high in the sky. I wanna see you and me on the bird flying away, flying away. And I hope to see you smile every night and day. What's Zitten de kloven, de litsen, hey,
Must I take a life from long ago? Thousands girls again. 500 years of Jellic night has blown us all to hell. To hell! Our savior Ralph or Ras will die while forgotten freedom burns. As the shepherd laid his lamb astray to the biggest and the come. Must I take a life for hateful eyes to glisten once again? Cause we find ourselves in the same old place, taking drunken lullaby. Oh yeah! While I watch the stare as rose and eyes has turned a darker shade of red, and the bullet with his sniper eyes and their bloody and godless shell. Must I start from front, from long ago, through this past, this man-made steel? It's a great little thing we fought, now the conscience blast a kill. Must I take a knife for hateful eyes to listen once again? Cause we find ourselves in the same old mess, singing drunken lullaby. Well, or maybe it's a way that we fought, or maybe it's a way we fought. Cause a smile never blooms without a tear, still again for each kiss, been wrong our last. Well, there's nothing to learn again, but the rank is to kill the brave. Cause we find ourselves in the same old mess, singing drunken lullaby. Cause we find ourselves in the same old mess, singing drunken lullaby. Cause we find ourselves in the same old mess, singing drunken lullaby. Singing drunken lullaby. Oh yeah, oh yeah, dit wordt donker. Vastelavond! Jazeker! Ja, my god. Wat hebben we voor de tent hier af laten breken. Jongens, we gaan nog door met 2 artiesten. En dan zijn we al aan het einde gekomen. Maar we gaan nog even van 2 mensen genieten. Hè. De volgende 2 heren, die gaan nog aankondigen nadat ik een aantal andere mensen nog welkom heb geheten. Dat zijn Kim Titelaar uit Venlo. Een hele moeilijke tijd achter de rug en fan van Fiorenza en Springlijvend. Leuk dat ze kijkt, Kim. Heike Weijen, Optiek in Maasbracht. Hij heeft elk jaar een geweldige vastelavond etalage. En heel erg leuk om te zien. Leuk dat ze kijkt. En namens die hele personeelsgroep, dank je wel. Voor gewoon naar Henrico uit Maastricht, radio-dj. En dit jaar dus ook minder te doen. Dus leuk dat ze erbij is. Jongens, het is zover. We gaan naar 2 mannen die de verste reis vandaag hebben moeten afleggen. En dat zijn 2 mannen die komen uit Panningen. Ze hebben al sinds 2009 hebben ze regelmatig in de LVK-finale gestaan. En ja, een veelgestelde vraag, het zijn echt broertjes. Hier zien ze, de broertjes. Jazeker! Hallo! Zo, goedenavond. Dag. Heel angers zo. Heel angers. Maar ook weer gewoon even een paar nummertjes ter huur brengen. Ik zou zeggen, Polonaise toes en laat maar lekker gaan. Hop, en we gaan de wolken in, hè? Hoppa, hop. De wielen, eiketsjes in goed bewaarde neutjes. Het vliegen de vaste lovensnoten door de lucht. En de muziek, die maakt het los wie iedereen. Hey, wit dan zien 3 kleuren en geluk niet wit gezocht. Want alle lang verwachte druimen komen uit. Toen drinkt de lach weer op mijn snoet. We gaan springen. Als ze mij zulke zegt dan dat ik in de wolken ben. Strolend zijn de grootste schat van mij. Als ze mij zulke zegt dan dat ik in de wolken ben. Want voorlopig ben ik toch niet weg.
Dus mijn leven, du lässt mich zweven. Heel den boek zit vol met vlindertjes bij mij. Ik wil samen leven en alles geven. Binnen de wolken, alleen door dit. Oké. Ik ken bij pleintjes boete, amper nog de knupjes. Zijn toch bleut op binnen, al volop gaat tussen ons. Samen schoenkelen we door de vaste loven. Heer zo'n prachtig blumke laat ik zeker nooit meer los. Hoter de boter ben ik denk ik het niet meer. Doe ges mijn vleugels, keer op keer. Hassen mij, ze gezegd dan dat ik in de wolken ben. Scholend zijn keer op de schat van mij. Hassen mij, ze gezegd dan dat ik in de wolken ben. Want voorlopig ben ik toch niet weg. Dus mijn leven, du lässt mich zweven. Heel den boek zit vol met vlindertjes bij mij. Wil samen leven en alles geven. Binnen de wolken, alleen door dit. Normaal doen we het mensen goed zakken, hè? In de hoeskamer de gobben. Met vaste loven kunnen deuzen eens gebeuren. Zo wordt het niks, was ze door eenmaals blijven rast. Geluk dat ving ze al kunnen even duren. Want ieder putje heeft een dekseltje dat past. Oké. Hassen mij, ze gezegd dan dat ik in de wolken ben. Scholend zijn keer op de schat van mij. Hassen mij, ze gezegd dan dat ik in de wolken ben. Want voorlopig ben ik toch niet weg. Dus mijn leven, du lässt mich zweven. Heel den boek zit vol met vlindertjes bij mij. Wil samen leven en alles geven. Binnen de wolken, alleen door dit. Binnen de wolken, alleen door dit. Ja. Dankjewel. Zo. Ik ben er weer. Zit je er? Ik kom even bij je. Kom erbij. De heren van Panningen. Hoe? Ik film nog even de confetti van Mout heen. Hey. Zeg, ik ga even kijken, want volgens mij is de stream eruit, hè? Klopt dat? Of zijn we er nog? Oh, we zijn op Facebook eruit, op YouTube zijn we er nog. Dan gaan we even het vragen beantwoorden. Dat vind ik altijd wel leuk. Oh, dat is goed. Nou. Zeg jongens, hier zit sinds 2009 bij het LVK in de finale gekomen, hè? Ja. Klopt, ja. Wie vaak in totaal nu? Weet je dat? 6 keer. 6 keer. Het eerste liedje wordt dat in de wolken? Nee, het eerste liedje was in 2009. Dat moet in de gezet. Oké. Dat is denk ik dan weer te lang geleden van mij. Ik ben pas een paar jaar erbij. Ja, van die hele leuke papieren hutjes op de kop. Oh ja, ik kan me de fragmentjes herinneren. Ja, heel goed. Dat gaan we straks allemaal terugkijken. Even kijken. Geer hebt dit jaar natuurlijk ook een heel ander seizoen. Is anders. Ja, wie vult Geer dat in? Wie vullen we dat in? We hebben, maar het is gewoon een heel apart jaar. Ik bedoel, we hebben heel veel clipjes opgenomen voor verenigingen, waar jongens tot voor een jaar en zo'n dingen. Een paar, dit is eigenlijk de tweede livestream, eigenlijk verder eigenlijk niet heel veel. En veel kijken, een beetje naar de trucblikken van vorig jaar. Dus een beetje anders. Ja, geweldig. Een stukje met een beetje vieren met 4 man, 5 man, zo'n pilsje drinken. Ja, en wie heb je het LVK ervaren dit jaar? Ik vond het een heel apart LVK, maar uiteindelijk wel heel bijzonder. Jammer dat we niet. Ja, dat is goed om te huren en we maken er wat van samen. Hè? Zeker maken we er wat van. Zo is het. Zeker goed natuurlijk. Dan ga je het doen, denk ik. We doen het van vorig jaar. Hè? Goeie gronk. Dat kemper. Goeie gronk. Loop maar gewoon. Dan mensen zich ook zeggen, pak eens lekker vast. En we gaan van links naar rechts. Hoppa. Mijn hart klopt voor deze bijzondere plek. Man leerde mij liedjes in een schoen dialect. Veeg de confetti bij op de grond. Gooide het roer in de log en dan danste ik rond. Hij zijn verhalen geschreven en leefde zo'n stond. Gebukt en gelachen
vast te loven laat gaan. Maar als de zon weer gaat schijnen, wordt het niet goed gedaan. Dit is van ons, dit blijft eeuwig bestaan. Geluk zingt hij rond, mijn hart blijft hij jong. Hij wil ze, dit is goeie groen. En ik hoor mijn mensen. Ja la la, ja la la, ja la la, la la la. Ja la la, ja la la, ja la la, la la la, la la la, ja la la, ja la la, ja la la. Hij wil ze, dit is goeie groen. Ik kiege mich Herman, dit zin ik zo geer. Schouwer en schouwer in het midden die veer. Strolende kiekers bij groot en bij klein. Hij zien weer geworteld voor altijd verbonden met hij. Hij zien verhalen geschreven en liefdes ontstaan. Geplukt en gelachen, was de loven lot gaan. Maar als de zon weer gaat schijnen, wordt het niet goed gedaan. Dit is van ons, dit blijft eeuwig bestaan. Geluk zingt hij rond, mijn hart blijft hij jong. Hij wil ze, dit is goeie groen. En ik hoor me. Ja la la, ja la la, ja la la, la la la. Ja la la, ja la la, ja la la, la la la, la la la, ja la la, ja la la, la la la. Hij wil ze, dit is goeie groen. Dit raakt mich, dit pakt mich, dit maakt mich. Hey groeig, hey bloeig en voel ik mich vrij. Dit werpt mich, gewerpt mich, vult goed en beschermt mich. Dus proost op de goeie groen. Hey, hey. Hij is in verhalen geschreven en liefdes ontstaan. Geplukt en gelachen, vast te loven wat komt. Pas als de zon weer gaat schijnen, wordt het niet goed gedaan. Dit is van ons, dit blijft eeuwig bestaan. Verhalen geschreven en liefdes ontstaan. Geplukt en gelachen, vast te loven wat komt. Pas als de zon weer gaat schijnen, wordt het niet goed gedaan. Dit is van ons, dit blijft eeuwig bestaan. Geluk zingt hij rond, mijn hart blijft hij jong. Hij wil ze, dit is goeie groen. En voor de laatste keer, hè, dan gaan we nog een keer van links. Van rechts en we gaan zwaaien. Ja la la, ja la la, ja la la, la la la. Ja la la, ja la la, ja la la, la la la, ja la la, ja la la, ja la la, ja la la. Hij wil ze, dit is goeie groen. Mensen, dankjewel. Dankjewel. Dit waren de Breurkes. Ja, leuk liedje trouwens in de bumper, vind ik. Dus, zo wel eens een Ja. LVK-finale hebben we gestoken. Kennen we ergens van. Kennen we wel. Is dat van de Ja. Breurkes? Ja, dat vind ik wel. Hey jongens, ja, Geer glanst, hè. Geer glans op het podium, maar ook letterlijk. Maar ik moet zeggen, vind ik zo glanzen, we willen eigenlijk nog één liedje. Ken dat? Dat Ken doen je we nog zeker één doen. doen? Dat Oké, zeker. even voor de mensen thuis. De livestream wordt op 2 uur op Facebook. Dus daar hebben we even opnieuw moeten opstarten. Tag weer even de mensen en deel het weer even. Want de Breurkes zijn nog en daarna gaan we nog naar de Slot Act. Dus deel het nog even. Tag even de mensen dat ze weer allemaal naar deze nieuwe versie komen. Op YouTube loopt voor gewoon weer door. Ik zou zeggen nog één liedje van de Breurkes. Doe maar. Hang de slingers samen met ons op. Kom maar, laat maar gaan. Schiet de zon vlug door de roet. Kom uit die nes, spring er maar uit. Limburg leeft is stiekem te gaan strolen. Gang maar goed en gang maar gek. Doe het nou, ja, doe het drek. Dan schrie ze man, wat was dat chic verholen. Vier vandaag, zo hel als ze maar kent. En als ze meer wakker wordt, doe het dan nog eens. Zet ik op, hè?
is een prachtig feest, kom hang de slinger samen op, want het geluk hinkt in de lucht. Moog ik dat meten straks vergeten, geef ik gaas en God volop, geniet de kindse nooit genoeg. Ja, la la la, lach en amuseer. Ja, la la la, proost en profiteer. La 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 la, vaste lovensfeer. Vier het leven, maak plezier. Gang op zoek naar die lach. Overdag diep in de nacht. Het is zo zing, alleen te blijven druimen. Geef de kans nou heen met ons. Vaste loven is begos. En laat dit tapkraan maar eens duchtig struinen. Vier vandaag, zo hel als ze maar kind. En als ze meer wakker wil, doe het dan nog eens. Hop, hop. Het leven is een prachtig feest, kom hang de slinger samen op, want het geluk hinkt in de lucht. Moog ik dat meten straks vergeten, geef ik gaas en God volop, geniet de kindse nooit genoeg. Ja, la la la, lach en amuseer. Ja, la la la, proost en profiteer. Ja, la la la, vaste lovensfeer. Hier het leven maakt plezier. Schiet, het is verstand dat te laat gekomen is. Elke dag is een cadeautje, zo dat steekt dit feest niet mis. Dat is goed. Het leven is een prachtig feest, kom hang de slinger samen op, want het geluk hinkt in de lucht. Moog ik dat meten straks vergeten, geef ik gaas en God volop, geniet de kindse nooit genoeg. Ja, la la la, lach en amuseer. Ja, la la la, proost en profiteer. Ja, la la la, vaste lovensfeer. Vier het leven, maak plezier. Vaste lovend maakt gewoon dit feest nog 11 keer zo schoen. Vier het leven, maak plezier. Hartje, dank u wel. Dankjewel mensen. Oké. Ja, dat worden ze helemaal uit Panningen. Voor gewoon snel de avondklokpapieren uitschrijven, zodat ze op die toes kunnen zien op een veilige manier. Maar voor gewoon nog naar een act. En voordat ik er naartoe gewoon ik Romy Snijder uit Echt zeggen, welkom dat ze kijkt. Een zware periode achter de rug. Ze willen haar vrienden bedanken voor de steun. Ik gewoon ook naar Rafke Jansen. Ze heeft een vervelende periode achter de rug. Nu geen carnaval. Och namens mij en Fio heel veel liefs. Leuk dat ze erbij is. Tom Simon uit Oost-Maarland. Een grote fan. Heeft ook geen carnaval. Och leuk dat ze erbij is. Jongens, ik ga de laatste ronde van de huishoudelijke mededelingen doen. Deel nog een keer het bericht. Tekkie je vrung, want ze zien moeten naar deze nieuwe stream komen. Je kent een vrije gave geven of in de Zoom-meeting komen. Ik ga nu de laatste act van deze stream gewoon niet aankondigen. De slotact van de grote Vastelovensmaandag livestream. Zij won het KVL. Zij won het TVK. Zij won de Jo Erensprijs. Zij won 2 keer CMC Alive. Ze stond al 2 keer in de finale van het LVK. Dit jaar ook. En afgelopen jaar stond ze eigenlijk in de top 5 van de hoofdjury. En misschien ook wel het hoger als één jury niet zo vervelend had gedaan. Dus we gaan hier aankondigen, de slotact, hier is terug, Fiorenza. Ja, en een hele goede avond allemaal. Zeg, ik denk dat we wel een beetje willen gaan sjonkelen toe. Want ik heb het al de hele avond in de reacties gezien. We gaan met z'n allen van honger tot boven. Ja, we gaan een beetje sjonkelen. Pak ik lekker vast in zijn gebubbel. En we gaan sjonkelen. Die elk Limburgs meisje. Die iedere bronsgroene vent. Zit die ergens van binnen. Een eigen wie stukje. Dat nooit echt gans went. Want als het kwik weer gaat zakken,
stieg door temperament. En dan neemt het bezit ons 5 dagen lang met. Klop elk hart weer voor 111%. Van onder tot boven, veel weer vastelovend. Wie heel in me geleerd en het geluk wordt verspreid. Raak je niet uitgedorst, nooit uitgevallen wordt. Dat is nummer 1 in het geluksklassement. Van onder tot boven, beleef weer de avond. Geef ze dich over, dan raakt ze geheid. 5 dagen niet klaargeschwierd, versierd, uitgevierd. Van onder tot boven, beleef weer dit moment. Dus geef ons een goeie rijen. Een stuk of 11 van mijn part. Met vastelovend niet vieren. Dat kind ze vergeten jong, te geen miljard. Al ligt zijn haven in Venray. Of ik jopen dien hart. Vanaf Zuid tot in Noord, jo in het gans dierbaar oord. Stond van massaal ieder jaar weer klaar aan de stad. Want van onder tot boven, veel weer vastelovend. Wie heel in begeleefd en het geluk wordt verspreid. Raak je niet uitgedorst, nooit uitgevallen wordt. Als nummer 1 in het geluksklassement. Van onder tot boven, beleef weer de avond. Geef ze dich over, dan raak ze geheid. 5 dagen niet klaargeschwierd, versierd, uitgevierd. Van onder tot boven, beleef weer dit moment. Het maakt geen schnaar zoet, weet ze best. Als dit 10 toes is, jouw beslist. Van onder tot boven, veel weer vastelovend. Wie heel in bekleeft en het geluk wordt verspreid. Raak je niet uitgedorst, nooit uitgevallen wordt. Dat is nummer 1 in het geluksklassement. Van onder tot boven, beleef weer de avond. Geef ze dich over, dan raakt ze geheid. 5 dagen niet klaargeschwierd, versierd, uitgevierd. Van onder tot boven, beleef weer dit moment. Ja, we gaan toezoeken met z'n allen van links naar rechts, van links naar rechts. Van onder tot boven, beleef weer de avond. Geef ze dich over, dan raakt ze geheid. 5 dagen niet klaargeschwierd, versierd, uitgevierd. Van onder tot boven, beleef weer dit moment. Ja, kijk eens aan, dat sjonkelen, dat kent je vast toe eens. Nou, ik wil eens even gaan testen. Druk eens allemaal op die hartjes als je een beetje tempo wilt en een beetje wilt springen. Ja, er komen er al een paar geluiden. Ik denk dat er wel een paar hartjes tevoorschijn komen. Duur er nog maar gaat flink op, want we gaan eens gas geven. We hebben gewoon eerst met z'n allen lekker sjonkelen. Want we mochten eindelijk weer 3 dagen goed de plaat. Op een andere manier dan normaal. Maar veel gewoon 3 dagen goed de plaat. Eerst een beetje sjonkelen. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Gewoon weer op pad. Sleep maar aan, dat wordt een feest van ongekend formaat. Dat vastelovend maat. Lief u nog over? Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Gewoon weer op pad. Sleep maar aan, dat wordt een feest van ongekend formaat. Dat vastelovend maakt. Ieder goed te plaat. Van hang maar heb ze toch in de kater. Dit liedje brengt alles bijeen. Dat dit te gek wordt, vul ik aan mijn water. Want ik ben nog feestkapitein. Ik zet met rood, geel en groen mijn paraat.
geen meer vallen. Zelfs de pannen die gaan uit de dak. De blauwe kunnen dit niet verknallen. Toch slacht de schutter, de heeft hem geraakt. Geen stoplicht springt nu nog op stop. De tent gaat op de kop. Van 's morgens rukt het op een slaat. Van 4 op 8, slim maar aan de vaart. Het feest van ongekend formaat. Dat vaste lovend maakt. Ieder goed te baan. Ja la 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 la. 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 En we gewoon een beetje sjonkelen. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Van 4 op 8, slim maar aan de vaart. Een feest van ongekend formaat. Dat vaste lovend maakt. Van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Van 4 op 8, slim maar aan de vaart. Een feest van ongekend formaat. Dat vaste lovend maakt. Ieder goed te baan. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja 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 la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja, kijk eens aan. Ik denk dat wel heel goed weer ging in de huiskamers. Ja, we gaan het weer wat rustiger doen. We gaan weer een beetje sjonkelen. Want heel deze dagen hebben artiesten Prodeo hier gestanden en de organisatie Tech Audio, Mitch Gossens Producties, Limbo Studios en alle andere toppers wat die allemaal staan. Dan wil ik voordat ik aan mijn laatste liedje ga beginnen, wil ik toch eigenlijk al die hartjes in de stream en een beetje klappen. Dus hier in de zaal mag ook even geklapt worden voor die toppers. Ja, kijk eens aan. Want ook Tilu, doen het allemaal Prodeo. Nou, zit je weer een beetje rustiger toe. Ik ook. We gaan een beetje sjonkelen. En het gaan we doen op de sjonkelwals. We gaan van links naar rechts. Carnaval vieren, kent ze dich lieren. Kent ze dich lieren van kings of waar. Ligt ze nog warm bij een man op de arm. Dan leert ze het sjonkelen al. En de man die deed dit, en doe dit met. Doe zingt en sjonkels met. Kom sjonkelen, richtig met ons met. Het is toch egal, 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 wanneer ik zit. Want oud of jong, drank of gezond, alles dit met. Kom sjonkelen eens richtig met ons met. Ja, en voor sjonkelen vrolijk verder van links naar rechts. Bist het te groot, ver op de schoot, zetten ze dig op een chocobeert. Doe snapt zich vast en has weer een spaas in het sjonkelen beste gaat weert. En het peer dat deed dit en doe dit met. Doe zingt en sjonkels met. Kom sjonkelen, richtig met ons met. Het is toch egal, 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 wanneer ik zit. Want oud of jong, krank of gezond, alles dit met. Kom sjonkelen eens richtig met ons met. Ja, we sjonkelen nog even verder, van links naar rechts. Wenn carnaval is, overal bal is en weer gelach en gesjonkeld werd. Dan is de met, en dat ging je vergeet. Dat was ze als kind dat geleerd. Gans Limburg deed dit en doe dit met. Doe zingt en sjonkels met.
Kom Schoenkeles, richtig, richtig, richtig mit uns mit. Het is toch egal, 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 wanneer dich zit. Want oud of jong, krank of gezond, alles zit met. Kom Schoenkeles, richtig, richtig, richtig met ons met. Kom Schoenkeles, richtig, richtig, richtig met ons met. Het is toch egal, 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 wanneer dich zit. Want oud of jong, krank of gezond, alles dit met. Kom Schoenkeles, richtig, richtig, met ons met. Ja, dankjewel allemaal. Ja, dat is Fiorenza. Dat komt de bumper. Ik kon er wel wachten. Hey! Ja, Fio, dankjewel dat ze er was. Dankjewel. Ja, die best er eigenlijk altijd bij mij, hè, maar Ja, dat de klopt. best er nu ook. En dat vond ik wel super tof. Maar Fiorenza, zullen we nog einde doen? Als afsluiter is misschien Zullen wel we nog leuk, hè? één keer even die mensen wat die allemaal zitten van de regie, van het licht, Veer zelf, nog één keer hun uiterste best laten doen, dan kunnen ze nog één keer laten zien Ja, maar wat ze kennen. voordat dat is, wil ik wel eigenlijk al die hartjes voor dicht. Want dan Oké. heb ze de hele avond en middag heb ze natuurlijk hier liggen presenteren. Dankjewel. Dus al die hartjes even in de chat, want het dwing ook weer een goede dag. Ik heb het heel graag gedaan, ik vond het een Gelukkig. eer. Gelukkig. Dan gaan we nog één keer knallen, met z'n allen. Het Met laatste die nummer, ballen. we gaan dan met een grote knalleroe. Dit werd een spektakel. Oeh. We gaan van links naar rechts. Yo! Hop, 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 hop. Weer gewoon springen! Welkom in de feesttent, nog maar lekker af. De charme van de zolder, maar het dak dat geeft eraf. Verhakken, beuken, springen, de hut geeft op zijn bol. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gewold. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gewold. Oké, jongens, laat ik springen naar links! Naar rechts! Dat doen we nog een keer naar links! Naar rechts! En we gaan zingen! Fiorenza. Blijf die glazen vullen met nog meer alcohol. We zijn niet meer te houden, want we zijn al veel te vol. Ja. Maar zitten hangen liggen, ze zijn wel niet getrouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Weer, gewoon springen naar links. Lekker putje. Naar rechts. Dat doen we nog een keer. Dat Naar is links. naar rechts. En we gaan weer zingen. Schat, kent ze dat nog een beetje sneller? Ik kan altijd sneller, dat weet ze. Dag om welkom in de feesttent, doch maar lekker af. De charme van de zilver, maar het dak dat schijnt eraan. Hakken, beuken, springen, de hut geeft op zijn bol. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gewold. Blijf die glazen vullen met nog meer alcohol. We zijn niet meer te houden, want we zijn al veel te vol. We zitten hangen liggen, ze zijn maar niet getrouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gebouwd. Naar links! Naar rechts! En voor de laatste keer naar links! Naar rechts! Laat dich toes huren. Oké. Ja, conditiehit Ik denk, nu komt er een bumper. Maar dat game niet.
Nou, zeg dat de eens bumper veel. en bumper show. Ik ben helemaal de oom kwijt, zeg maar. Je hoort Dank- ons geen anders zeggen, hè? Dat ook. Nou, geef van nog één keer een applaus van Toezoet. Hier is Fiorenza. Dankjewel. Dankjewel, doei doei. Ja, ik pak mijn briefje dat door alle ellende op de grond is gevallen. En ja, ik ga naar het slotwoord van deze livestream, van deze hele middag en deel van de avond streamen voor u. Jongens, ik wil heel erg een aantal mensen bedanken, maar eerst ga ik nog 3 mensen zeggen die gekeken hebben. Dat zijn Bianca van de Klip uit Guttekoven. Bedankt haar nichtje, want die werkt in het ziekenhuis. Immers tijd echt allemaal aan het regelen is. Fanny Kusters uit Guttekoven, grote carnavalsfan. Leuk dat ze hebt gekeken. Nico Mares en de hele carnavalsvereniging van IJzen. Normaal zou er een boetezitting zijn. Vorig jaar ging die naar binnen door het weer. En dit jaar door corona helemaal niet. Ik wil bedanken voor deze stream natuurlijk Limbo Studios, Tech Audio en Mitch Gossens Productions. Maar ook Fiorenza Ruiters, Ruud Pellemans, Jasper Bekkers, Jip Vaassen, Bart Zevenig, Luc Kordewener, Sidney Willems, Mitch Gossens en Vincent Smeets. Zonder deze toppers zou het niet gelukt zijn. En daar is er nog een. Die is er op het laatste moment bijgevlogen. Wie het zich? Marvin. Dankjewel ook voor Marvin. Heel erg bedankt. Jongens, we gaan afsluiten. Het wordt een ander jaar dan anders. Maar we hopen dat we u het hebben kunnen brengen. En we hopen dat we volgend jaar ook weer bij u live mogen staan. Mijn allerlaatste woordje wijdig naar de meest belangrijke persoon die ik nu kan toespreken. En dat is iemand die thuis op de bank zit. Sianne, wat missen we dich hier enorm. We missen dich enorm en we hopen dat we dich heel snel weer zien. Ik vond het heel apart om hier zonder dich te staan. En ik heb heel die tijd aan dich gedacht. Sianne, hopelijk zijn we er volgend jaar weer samen. Ik hou van dich. Veel allemaal en heel veel beterschap. De beste sterkste vrouw die ik ooit heb ontmoet. Dankjewel. Goed jongens, weer gewoon afsluiten. Heel erg bedankt. Tot volgend jaar. Adieu. Hoi.